Opstap, Inge de Bruin in gesprek met inspirerende gasten. Phew, nou, zweet op het voorhoofd. Tanny ook het zweet op het voorhoofd, mijn gast van vanavond. Want, nou, het is ook al 8:58 en ik kom nu pas binnenstuiteren. Mijn gast van vanavond heeft een nieuwe computer en had niet door dat ze eerst nog het een en ander moest organiseren en downloaden en regelen voordat ze in kon loggen bij StreamYard. Maar op de valreep, oh, het is gelukt. Ja, nou, ik ben er een beetje vanaf. Nou ja, dat geeft niet. Dat heb je met als het live is. Ik zie al dat er al 40 kijkers zijn. Welkom allemaal. Ik ga de gast dan vanavond erbij halen. Want we gaan het over een heel bijzonder onderwerp hebben. Daar heb ik ook echt heel veel zin in. En nou ja, iedereen zal al wel weten wie de gast is voor vanavond. En ik haal haar er nu bij. Dat is Tanny Koens. Nou, Tanny, welkom. Welkom, Inge. Goedenavond. Goedenavond. Een nieuwe computer en ik moest Firefox bijna, blijkbaar gedownload hebben. Had ik niet gedaan, wist ik ook niet. Dus oké, okay, dus dat was even van alles, maar het lukte. Het is allemaal goed gekomen en ik had eigenlijk misschien al wel een beetje een voorgevoel. Want ik heb een stuk tekst over het onderwerp van vanavond, wat ik wil gaan voorlezen. Dat zijn de gasten ook wel gewend, dat ik eigenlijk altijd wel iets voorlees aan het begin van de uitzending. Ja, nou, dat is ongeveer zo'n 8 minuten, dus dat is eigenlijk best wel een lang stuk tekst, maar het is heel informatief over het onderwerp van vanavond, Atlantis. Okay. Een beetje de achtergronden, wat ook een beetje, ja, hoe moet ik het zeggen, een beetje algemeen bekend mainstream verhaal is. Nou, jij weet er alles van, dus alles wat niet klopt in dit stuk tekst, dat kan jij straks allemaal gaan debunken. Nou ja, en als jij nu nog niet binnen was gekomen in de uitzending, dan was ik vast gaan lezen, 8 minuten. Ja. Had jij nog 8 minuten tijd gehad, daarom, ik ga maar beginnen. Nou, nogmaals, iedereen van harte welkom. Oh, het gaat helemaal anders als anders. Waar is mijn tekst onder in beeld? Ja, nou, ik zie het niet. Ik er ook nog even in. Ik heb jou nog helemaal niet ingevoerd door al de stress, maar dat komt zo meteen wel. Ik ga eerst voorlezen. Dan kunnen we allemaal even ham. Oké, Atlantis. Nou, ik heb even wat opgezocht, gewoon op internet. 10 weetjes over de beroemde verloren stad. De Griekse filosoof Plato was de eerste die op de proppen kwam met de verhalen over een verdwenen stad op een eiland, Atlantis. Waar die stad in het eiland precies lagen, dat blijft onduidelijk. Er is geen enkel onweerlegbaar bewijs van het bestaan van Atlantis bekend. Nooit zijn er overblijfselen van het mythische Atlantis gevonden. Nochtans leeft het verhaal van Atlantis voort in talloze verhalen, boeken en films. Sommigen beweren zelfs dat hun eigen volk afstamt van de hoog ontwikkelde Atlantariërs. Plato wordt over het algemeen beschouwd als een geloofwaardige historische bron. Daarom geloven veel mensen nog steeds dat Atlantis daadwerkelijk bestaan heeft. Plato hoorde het verhaal over Atlantis van familieleden die het op hun beurt hadden vernomen van de Atheense dichter Solon. Volgens de geschriften van Plato bestond de stad Atlantis uit een reeks concentrische stukken land die door grachten van elkaar gescheiden waren. Al deze grachten waren met elkaar verbonden door een kanaal dat helemaal tot in het midden van de stad liep. Ik zit ondertussen naar een plaatje te kijken daarvan. Nou, dat ziet er echt prachtig uit. Atlantis bereikte volgens Plato haar volle bloeiperiode 9000 jaar voor zijn geboorte, nu dus ongeveer 11.400 jaar geleden. De bevolking van Atlantis leefde in een soort aards paradijs, met voedsel in overvloed en een schitterende fauna en flora. De Atlantische beschaving was gesticht door een soort halfgoden. Een of andere natuurramp, een aardbeving, tsunami of vulkanische uitbarsting, zorgde ervoor dat de eilanden en de stad overspoeld werden door de zee. Nou, waar lag Atlantis dan? De benaming Atlantische Oceaan doet vermoeden dat Atlantis ergens tussen het huidige Europa en het huidige Noord-Amerika in lag. Maar ook dat is helemaal niet zeker. Volgens sommigen bevond Atlantis zich ergens in de Middellandse Zee. De eilanden Malta,
Kreta, Cyprus en Santorini zouden vlakbij de locatie van het verloren gegaane Atlantis liggen. Volgens anderen was Atlantis gesitueerd ten zuiden van Spanje. Nog anderen beweren dat de Azoren de plaats aangeven waar Atlantis zich ooit bevond. Zelfs Antarctica wordt genoemd als een mogelijke locatie van de verdwenen stad. Andere kandidaten zijn onder meer Mauritanië, Madagaskar, Indonesië, Scandinavië, Cuba, Egypte. En zo kunnen we nog wel even doorgaan. Zowat elke plaats op aarde is ooit genoemd als potentiële locatie van Atlantis. In feite weten we het gewoon niet. Atlantis is een mythische stad waarvan het bestaan nooit wetenschappelijk is aangetoond en waarvan de ligging onbekend blijft. Nou, hoe groot was Atlantis dan? Dat is alweer koffiedik kijken, want uit de geschriften van Plato worden we ook niet veel wijzer. Volgens de Griekse wijsgeer was het eiland waarop Atlantis lag groter dan Noord-Afrika en Klein-Azië bij elkaar. Het zou dus over een enorm groot eiland gaan, maar ook dat lijkt weer erg onwaarschijnlijk. Als Atlantis in de Middellandse Zee was gesitueerd, zou het misschien een eiland geweest zijn zo groot als het huidige Kreta. Over de afmetingen van de stad Atlantis geeft Plato nauwkeuriger aanwijzingen. De stadskern had bijvoorbeeld een diameter van 1,7 kilometer en buiten de stad lag er een stuk landbouwgebied van 530 kilometer lang en 190 kilometer breed. Hoe ontstond Atlantis? Nou, volgens de legende speelde de Griekse zeegod Poseidon een hoofdrol in de ontstaansgeschiedenis van Atlantis. Poseidon werd tot over zijn oren verliefd op de mensenvrouw Kleito. De zeegod schiep een heuvelachtig eiland in de zee als cadeau voor zijn geliefde Kleito. Op dit eiland stichtte hij de stad Atlantis. De kinderen van Poseidon en Kleito, die half god en half mens waren, kregen elk een deel van het gebied. Poseidon kreeg volgens de overlevering 5 tweelingen, dus 10 kinderen van Kleito, allemaal jongens. Elke zoon heerste over een tiende deel van het eiland. Zij werden later allemaal opgevolgd door hun zonen. Atlas was de eerstgeborene en hij werd de eerste koning van de stad Atlantis. Nou, dan gaan we verder over het standbeeld van Poseidon. Poseidon was volgens de legende de stichter van Atlantis. Het is dan ook begrijpelijk dat de bevolking van Atlantis ter ere van hem een kolossale tempel bouwde. En toen was ik mijn tekst kwijt. Nou, dat gaat lekker. Hij verspringt in één keer op mijn mobiel. Ik weet het niet hoor. Soms denk ik wel eens dat het gewoon zo moet zijn. Nou heb ik hem gelukkig ook nog op de laptop staan. Mm-hmm. Dus dan kan ik daar verder. Ik heb hem alweer. Poseidon was volgens de legende de stichter van Atlantis. Het is dan ook begrijpelijk dat de bevolking van Atlantis ter ere van hem een kolossale tempel bouwde in het centrum van de stad. Met een enorm gouden standbeeld van Poseidon in een strijdwagen, getrokken door 6 gevleugelde paarden. De tempel was volgens de geschriften van Plato 200 meter lang en 90 meter breed. Het beeld van Poseidon raakte bijna de zoldering, die bestond uit ivoor, ingelegd met goud en zilver. Rond het standbeeld stonden 100 beelden van Nereïden, dat zijn zeenimfen, die de god Poseidon begeleiden, gezeten op dolfijnen. Het paleis van gevangenschap. Hoe verliefd Poseidon ook was op zijn vrouw Kleito, hij vertrouwde haar niet helemaal. Volgens de overlevering hield Poseidon zijn vrouw min of meer gevangen in het paleis op de heuvel waarop de stad Atlantis werd gebouwd. Poseidon zorgde ervoor dat de wachters voortdurend de omgeving van het paleis in de gaten hielden. Indringers konden onmogelijk tot bij het paleis geraken. Maar evengoed kon Kleito het paleis niet verlaten zonder dat iemand haar zag. De rijkdom van Atlantis. Volgens alle mythen en verhalen was de bevolking van de stad Atlantis en van het eiland waarop de stad lag, zeer hoog ontwikkeld. De beschaving van Atlantis kende een enorme bloeiperiode. De bevolking van de stad voorzag in haar eigen behoeften. De inwoners kweekten groenten, fokten dieren en hadden voedsel in overvloed. Een uitgekiend irrigatiesysteem zorgde voor vruchtbare landbouwgrond. Atlantis stond vol met prachtige gebouwen waarin kostbare materialen waren verwerkt. De bevolking had overigens toegang tot zeldzame metaalertsen en kon hiervan hoogwaardig metaal maken. De hoogontwikkelde inwoners wisten ook hoe metaallegeringen zoals brons geproduceerd moesten worden.
Overal in de stad schitterde het van de kostbaarheden. Atlantis wordt in de verhalen van Plato daarom ook voorgesteld als een aards paradijs, een utopia in de oudheid. Nou, dan gaan we naar het hardnekkige geloof in het bestaan van Atlantis. Pluto was, zoals gezegd, een vrij betrouwbaar schrijver, want hij beschreef wat hij beschreef was over het algemeen waar. Omdat de geschriften van Plato de enige schriftelijke bronnen zijn over Atlantis, werd er lang geloofd in het bestaan van deze vergane stad. Zelfs tot op de dag van vandaag zijn er mensen die rotsvast overtuigd zijn van het bestaan van Atlantis. Nou, zo ook mijn gast, ik ook. Volgens ene Edgar Cayce, die leefde van 1877 tot 1945, een zelfverklaarde helderziende, zou Atlantis ooit terug op aarde verschijnen in de vorm van nieuw land. Hij beweerde de volledige geschiedenis van de mensheid vanaf de beschaving van Atlantis in een visioen aanschouwd te hebben. De kracht van Atlantis was volgens hem afkomstig van kristallen. De complete kennis van de vroegere bewoners van Atlantis zou bewaard worden in een verborgen kamer die zich bevindt in een van de voorpoten van de Sphinx van Gizeh in Egypte. Tal van organisaties organiseerden excursies om de resten van Atlantis te zoeken. Tot nu toe werd er niets gevonden. De bodem van de Atlantische Oceaan en de Middellandse Zee is vrij nauwkeurig in kaart gebracht, maar niets wijst erop dat er ergens ruïnes zouden liggen van een stad uit de oudheid. De theorie dat Atlantis zich onder de ijskap van Antarctica zou bevinden, wat dan weer met mij resoneert, maar dat even terzijde, wordt tegengesproken door wetenschappers. Tuurlijk wordt het tegengesproken. Geologen weten dat Antarctica al tientallen miljoenen jaren onder een dikke ijskap ligt. Het gebied was dus ook 11.400 jaar geleden volkomen onbewoonbaar. Laat staan dat er zich een bloeiende beschaving had ontwikkeld. Er zijn ook geen geologische sporen gevonden van enorme zeebevingen bij de Azoren die een volledig eiland van de kaart hadden kunnen vegen. Atlantis prikkelt de verbeelding van fantasten en science fiction liefhebbers. Er duiken verhalen op over buitenaardse wezens die afkomstig zouden zijn vanuit het sterrenbeeld Lier, die hoog intelligente wezens die veel groter waren dan de huidige mens en een leeftijd van 800 jaar konden bereiken, zouden volgens de believers zo'n 50.000 jaar geleden naar de aarde zijn gereisd en daar Atlantis hebben gesticht. Volgens anderen was Atlantis niet meer of minder dan een kolonie op Mars, gesticht door een beschaving die van buiten ons zonnestelsel afkomstig was. De vreemdste verhalen doen de ronde over Atlantis, maar geen enkel wetenschappelijk bewijs van het bestaan van de stad werd tot nu toe gevonden. Nou, waar ging Atlantis dan aan ten onder? De bevolking van Atlantis was hoog ontwikkeld en welvarend en leefde naar verluid in een aards paradijs. Toch zou er ook hebzucht en afgunst bestaan hebben tussen de inwoners van de utopische stad. Onderlinge ruzies, machtsvertoon, corruptie, alle slechte menselijke eigenschappen kwamen op den duur naar boven op Atlantis. Dat was niets voor een volk dat afkomstig was van halfgoden, zo dacht oppergod Zeus. Het werd tijd om de bevolking van Atlantis te straffen. En net zoals in het Bijbelse verhaal over de zondvloed, zorgde Zeus ervoor dat een enorme vloedgolf het land vernietigde. Tot zover de vertelsels over een goddelijke inmenging in de ondergang van Atlantis. Maar wat kan er echt gebeurd zijn? Het is zeker mogelijk dat een enorme aardbeving met een daarmee gepaardgaande vloedgolf of tsunami een eiland vernietigt. Ook een gigantische vulkaanuitbarsting kan er de oorzaak van zijn dat een eiland onder water komt te liggen. De gigantische uitbarsting van de Krakatau in Indonesië in 1883 toont aan dat een compleet eiland aan flarden kan worden gerukt door vulkanische activiteit. Gigantische natuurrampen die in de oudheid plaatsvonden liggen misschien aan de basis van de mythe over Atlantis. Nou, kan Atlantis dan toch hebben bestaan? Zoals gezegd, Plato was er niet de man naar om ongeloofwaardige verhalen te verzinnen. Hij had de legende over Atlantis via vernomen van afstammelingen van Solon, een Atheense dichter en politicus die leefde in de 6e eeuw voor Christus, meer dan 100 jaar voor de geboorte van Plato. Het is bekend van Solon dat hij veel reisde, veel gebieden heeft bezocht en veel mensen heeft ontmoet.
Mogelijk heeft Solon een aantal verhalen door elkaar gehaald, waaruit later de legende van Atlantis is ontstaan. Er zijn een aantal ware gebeurtenissen die misschien aan de basis liggen van de legende over Atlantis. Het eiland Thera in de Middellandse Zee, het huidige Santorini, werd in de 17e of 16e eeuw voor Christus getroffen door een enorme vulkaanuitbarsting. Die uitbarsting zorgde voor een enorme krater in het midden van het eiland. Het centrum van het oorspronkelijke Thera bevindt zich nu op de bodem van de zee. Lijkt sterk op wat er met Atlantis gebeurd zou zijn, niet? Thera splitste door de vulkanische uitbarsting in meerdere stukken. En bijna aan het eind hoor. Het huidige Santorini bestaat uit een ringvormige eilandengroep. De vorm van deze eilandengroep doet denken aan Plato's beschrijving van Atlantis, met concentrische stukken land gescheiden door water. Ten tijde van de vulkaanuitbarsting bloeide op Thera, op het nabijgelegen Kreta, de zogenaamde Minoïsche beschaving op. De Minoërs beschikten over een lucratieve handelsvloot en dreven handel met andere eilanden in de Egeïsche Zee en streken in Griekenland. Ook dat klopt met de verhalen over de welvarende stad Atlantis. Wat er niet klopt met de verhalen van Plato, is het tijdstip waarop het centrum van Thera naar de zeebodem zonk. Volgens geologen vond de eruptie op Thera plaats in de 17e eeuw voor Christus, wat dus vele honderden jaren vroeger was dan de ondergang van Atlantis volgens Plato. Hoe dan ook, het is heel goed mogelijk dat de werkelijke gebeurde vulkaanuitbarsting op Thera een belangrijke inspiratiebron is geweest voor de legende over Atlantis. Of Atlantis werkelijk bestaan heeft of niet, de mythe over de verloren gegaane utopische stad blijft voortleven in onze moderne samenleving. Atlantis vormt een interessant onderwerp voor hedendaagse boeken, tv-reeksen, films, computerspellen, stripverhalen, attracties in pretparken en kinderspeelgoed. Dat is allemaal vrij onschuldig. Maar helaas vormde de mythe van Atlantis ook een inspiratiebron voor ideologen met minder goede bedoelingen. Het is erg verleidelijk om te beweren dat je eigen volk afstamt van de hoogontwikkelde, superintelligente en bijna perfecte Atlantiërs. En dat is precies wat de nazi-ideoloog Alfred Rosenberg deed in de jaren 30 van de vorige eeuw. Volgens hem stamde het superieure Arische ras van niemand minder dan de vroegere inwoners van Atlantis. Dat was het verhaal. Nou, ik ben nu wel uitgesproken even, dus ik geef het woord aan jou, Tanny. Okay. Nou, ik ga allereerst zeggen dat ik helemaal niet alles weet van Atlantis. Dus er zullen ongetwijfeld vragen komen die ik niet kan beantwoorden. Maar dat geeft niet, want dan doen we daarna verder onderzoek, want dit is een onuitputtelijke bron. Wat natuurlijk heel mooi was, dat jij gisteren mij plots belde, Inge, van kun jij morgen invallen voor, want Koen die kan niet. En dat was natuurlijk echt wel een verrassing. Wauw, want ik wist wel, 24 september ga ik, en ik had al bedacht, dan ga ik over Atlantis praten. En waarom was ik daar zo toe gekomen? Dat is eigenlijk gebeurd. Hallo Anneloes, hallo. Hallo. Ja, er komen nu een heleboel hallootjes hoor. Ja, leuk. Praat jij maar gewoon rustig verder. Ja, ik praat door. Nou, wat er gebeurde is dat ik een hele bijzondere ervaring had rond Atlantis. En dat er dus iemand, en die heet, even kijken, ik heb haar naam opgeschreven. Enfin, ze doet kaartlegging. Ik vind de naam zo meteen al. Ze doet kaartleggingen. Het is een Nederlandse. En zij heeft pas geleden een stukje. Ja, ze heeft pas geleden een stukje rondgedeeld en verteld in haar kaartleggingen. En dat is dat. Over een heel stuk over Atlantis. En ik zag dat. En toen dacht ik, ja, dit is het. Hallo, dat is mijn zusje. Kreeg opeens de impuls. Nu is mijn verhaal rijp voor de wereld. En eigenlijk had ik daar wel een beetje een tijdje buikpijn van. Want het is echt wel een heel intrigerend verhaal. En ook, het is niet helemaal zo'n heel mooi verhaal. Dus ik ga van begin af aan vertellen. Een beetje hoe het allemaal begonnen is. Voordat je gaat vertellen, kan je even voor de mensen die jou niet kennen, want de meeste kijkers die live kijken, die kennen je allemaal waarschijnlijk wel, daarom kijken ze ook.
Maar de mensen die het later gaan kijken op YouTube en BitChute en Signal en Telegram, die kennen je misschien niet. Dus misschien kan je even wat over jezelf vertellen en waar je woont en ja, waarom jij wil vertellen over Atlantis. Ja. Dat is natuurlijk wel heel bijzonder. Ja, nou, ik ben Tannie Koens en ik woon in Frankrijk sinds 2004, 2005 zo'n beetje. En heel gelukkig hier. En ik weet dat ik hier ook woon om een reden, want ik heb meerdere levens op allerlei bijzondere plekken gehad. Onder andere hier in de Qatar-tijd. Ik heb filosofie gestudeerd. Ik heb lichaamsgerichte psychotherapie gestudeerd. Ik geef schrijfcursussen. Ik ben zelf een schrijver. ja, dit is Willy. En ik heb heel lang gewerkt in de zorg voor verstandelijk gehandicapten, in de psychiatrie. Oké, er zijn allemaal mensen die groeten. En ik heb een tijd heb ik een eigen bureau gehad en werkte ik. dat was heel goed, vond ik, ja, dat ze dat deed. Heb ik heel veel cursussen gegeven rond integriteit. En ik heb een leestik. Vanaf heel klein al heb ik alles gelezen wat los en vast zat. Het maakte niet uit. Ik denk dat ik bijna de bibliotheek van Alexandrië wel uit heb. En dat is nooit veranderd. En dus dat is een beetje waarom ik ook natuurlijk dingen over Atlantis tegenkwam. Maar ook ik dacht altijd, dat is een mythe, het is gewoon een legende. En ik heb natuurlijk Plato, een van mijn... Via zijn leerling Socrates. Hij was de leerling van Socrates. Want eigenlijk is Socrates mijn grootste... Is mijn grootste filosoof waar ik het liefst mee werk. Ik doe ook Socratische gesprekken met mensen, met groepen. Ik geef Socratische coaching. En Plato is dus degene die alles heeft opgeschreven van Socrates. En Plato is eigenlijk degene... Die ik dus heel goed ken, zijn boeken. En waaruit ik ook dat verhaal van Atlantis ken. En ik weet nog dat er vroeger een liedje was van Ellie en Rickert Zuiderveld over Atlantis. Ja, dat zei je gisteravond. Atlantis verdronken in jou, heet het of zo. Ik heb het niet meer opgezocht, want dat moet ik natuurlijk ook vertellen. Dus Atlantis leefde bij mij, maar nooit zo heel sterk. Tot, ik denk, 6 weken geleden of 2 maanden, zoiets. Toen kwam het opeens in mijn leven op een manier die ik nooit had kunnen denken. En voordat ik dat vertel, wil ik iets, een soort inleiding vooraf doen. Ik was als kind altijd een kind die anders was dan anderen. Mijn leesmanie. Maar ik zag ook allerlei dingen in mensen. Nou ja, de meeste van jullie hebben dat, hè? HSP'er. Maar niemand wist dat natuurlijk. En ik had ook altijd als kind het idee van, op een dag komen mijn echte vader en moeder mij halen, want hier hoor ik echt niet thuis. Maar goed, dat gebeurde nooit. Herkenbaar voor heel veel mensen. Dat ja, is nooit heel herkenbaar. Ja. Ja, dat ik dacht, nee, dit kan echt niet zo zijn. En ook dat ik me altijd ontzettend heb verbaasd over hoe mensen kunnen omgaan met elkaar, met dieren, met kinderen. Ik heb ook nooit bijvoorbeeld films kunnen bekijken waar geweld in voorkomt. Nu niet en nu nog steeds niet en nooit. Never. Ook geen kinderseries. Dat is iets heel raars. Iedereen vond mij altijd heel gek en watje. Dan ben je nou toch flauw. En het is maar een film. En toch kon ik er nooit naar kijken. Maar goed, dus ik las altijd ontzettend veel. En wat er gebeurde is dat ik rond mijn 20ste... Ik ben heel jong getrouwd. Ik was 20 toen ik trouwde. 22 toen ik moeder werd. Was ik lid van een bibliotheek. En ik las daar dus van alles. Ik las romans, maar ik las ook geschiedenis. En op een dag... Pakte ik een boek mee over occultisme. Magie. Witte magie, zwarte magie. En ik was heel naïef en onschuldig. En ik las al die boeken. Ik heb er denk ik een hele plank, hè, 2 van deze zo'n beetje, uitgelezen. En er waren boeken bij waar oefeningen in stonden. Dus ik deed die oefening. Ik ging ze gewoon doen. Hè, zo van, nou, hoe moet je uit je lichaam treden? Nou, oké, ik stond hoe je dat moest doen. Een soort stap voor stap handleiding. En ik deed dat en dat lukte. Dan lag ik s'avonds in bed en dan zweefde ik boven mezelf. En dan dacht ik, nou, dat is hartstikke leuk, hè, dit. Fijn. En allemaal dat soort dingen. Ik wacht op mensen van jaren dat ik weer een echo hoor. Ik hoorde een soort pingetje, alsof er een telefoontje binnenkwam of zo. Maar... Ja, nee, dat is bij jou, want ik heb niks aanstaan, maar goed. Nee, ik hoor geen
Iets waar sommige mensen jaren over doen om dat voor elkaar te krijgen. Mm-hmm. Dat lukte jou gewoon even middels een klein handleidingje. Ja, een klein handleidingje. En ik las in die tijd ook Carlos Castaneda, misschien bij een aantal mensen bekend, al die boeken over de lessen van Don Juan bij de Indianen. Een hele serie van die boeken. En in die boeken beschreef hij ook, net als in die andere boeken, goedenavond Marina, die boeken die ik aan het lezen was, hoe je bijvoorbeeld remote viewing kon doen, dus kijken in een andere plaats, maar ook hoe je lucide kon dromen. En lucide dromen, dan begint ermee, Oeralinda, nee, heb ik niet gelezen, moet ik nog lezen? God, er is gelukkig nog iets te lezen voor mij. want dat is echt wel fijn. Ik leerde dus hoe ik naar mijn handen moest kijken in mijn droom. En als ik dan mijn handen kon bewegen, kon ik langzamerhand handelingen doen. En dat ging steeds verder. En na een tijdje kon ik dat allemaal doen. En na een tijdje had ik al die boeken en dacht ik, nou ja, het is goed. Ik liet het los. En ik ging andere dingen doen. Ik ging werken. Ik had een kind. Dus ik heb dat losgelaten. Ongeveer 40 jaar, denk ik. Of nog langer. En in die tussentijd ben ik leren mediteren. Las ik dat je in je hart moest komen. Ging ik allemaal spirituele boeken lezen. Want in het begin las ik die niet. En die spirituele boeken die ik las, dat gaf echt zo'n soort van jeetje. Het is er allemaal. En ik wist dit al. En ik ben niet alleen. Dat was ook wel heel bijzonder. En in dat mediteren kon ik na heel lang, daar heb ik echt heel lang over gedaan, kon ik in mijn hart komen. En in mijn hart kreeg ik toen een verbinding met mijn engelen. Er zitten twee engelen, ik heb een huis in mijn hart. Die hele wereld in mijn hart die groeide. Eerst was er alleen een huis en een park. Langzamerhand kwam er steeds meer landschap bij. Het is inmiddels gewoon niet zo groot als de hele wereld. Er zijn bergen, er zijn zeeën, er zijn alles is er. En iedereen die ik ooit in mijn hart heb gesloten, heeft er een huis. En er is geen verkeer, dat is wel heel fijn. Dat is heel fijn. Je zweeft overal naartoe. Dus je besluit, ik wil nu naar die of die. En dan ben je er als je dat wil. Je kunt ook lopen, maar je bent er zo. En spreken gaat telepathisch. Taal is geen enkele belemmering. En ik heb daar ook dieren in mijn hart waar ik contact mee heb. Mijn overleden poezen bijvoorbeeld. Maar wat daar dus gebeurde, ook in mijn hart, is dat ik van mijn engelen, die hebben me allerlei dingen laten zien, allerlei dingen geleerd. Dat was werkelijk gewoon elke dag als ik ging mediteren, had ik wel een avontuur met die engelen. Dat van die boeken inderdaad, ja, dat kan ik me ook voorstellen, ja. Nou, ik heb het nooit gevraagd of het mocht. Ik had de kast van mijn moeders boeken al lang uit. En toen, zonder dat ze het wist. En op een dag, ik was toen 15, pakte ze een boek uit die kast. En zei ze, nu mag ik dat wel lezen. Maar ik had alles al lang uit. Voordat we verder gaan. Heb jij toevallig Facebook nog openstaan op je computer? Dat weet ik dus niet. Dat kan ik niet zien eigenlijk. Wacht even, dan moet ik mijn full screen uitzetten. Wacht even. Want ik weet niet of de kijkers, luisteraars het ook horen. Het kan zijn dat alleen ik het hoor, dat StreamYard weer wat aan het kloten is. Maar horen jullie ook een echo op de achtergrond? Ik heb hem nu uitgezet, Facebook. Nou, dan jij bent in elk geval nog in beeld. Oh, het zit in. Nee, dus ik heb hem terug. Ik had hem op de achtergrond. Hij is uit nu. Nou, dan zal dat het zijn. Ga verder, Tani. We moeten helpen, ja. Nee, alles is uit, schatje. Alles is uit. Hij komt even kijken of ik niks. Maar echt, die wereld in mijn hart. Nou, daar ben ik dus een boek over aan het schrijven. Want daar heb ik antwoorden gekregen op allerlei vragen. Nou, dat is echt ongelooflijk. En dat team van mijn. Dat team van mij, dat breidde uit. Dus eerst had ik een gids en die heette Paolo. En Paolo, dat was een beetje een Oosterse man. Die zag er altijd prachtig uit als ik daar aankwam. Zijn huis was vlak naast mijn huis. Ik lig boven mijn lichaam, naast mijn huis. En daar ging dan op bezoek. Maar die had een huis en dat leefde helemaal. Dus die ramen, dat waren ogen. Dus als ik dan kwam, dan gingen die raampjes open. En dan zei dat huis, hallo, ben je daar weer? Dan zal ik de deur open doen. Nou, en het was heel wonderlijk allemaal. En die gids die gaf mij dus raad in alles wat ik wilde weten. En ik zat toen in een vrij moeilijke periode. Ik was aan het scheiden en
allerlei toestanden. En het was heerlijk, die man. Ik kon daar gewoon elke dag naartoe. Of ik ging naar mijn engelen. Mijn engelen zijn ook heel bijzonder, want die zetten de lekkerste koffie die er maar is. En die hebben altijd mokkataartjes en daar ben ik zo dol op. En die heb je hier in Frankrijk niet zo. En dan, ik moet nog even iets zeggen over vanmorgen. Omdat jij dat gisteren gevraagd had, was ik natuurlijk best wel nerveus. Ik dacht, jeetje, ik moet nog even die boeken allemaal lezen, want ik heb boeken besteld over Atlantis. Dus ik heb hier allerlei boeken liggen die ik allemaal nog had moeten lezen. En vandaag. En Willy zei, nou, dat red je nooit. Dat is verschrikkelijk. Nee. Dus vanmorgen gingen we mediteren. En ik ga in mijn hart. En ik zei, misschien kan ik nog wel even in een ander Atlantis leven kijken. Om nog wat meer informatie te weten. En dus we gaan mediteren. Dus ik loop mijn... ik ga altijd, dat moet ik ook vertellen. Ik ga altijd eerst in een hal. Die er is. En dan is een trap af. En dan is er een hal. En er zijn verschillende deuren. De poort gaat naar mijn tuin waar mijn harthuis is. En wat er gebeurde in 2017 is dat er in die hal een soort een pentagram op de vloer verscheen. En dat was een grote verlichte pentagramtegel en daar moest ik op gaan staan. En dat moet ik nu altijd doen voor ik naar binnen ga. Maar ik had toen zoiets van, pentagram is een occult symbool, dat is niet goed. Wat kan dat nou betekenen? Maar daar heb ik nooit antwoord op gekregen. Tot pas geleden. En ik ga mijn harthuis binnen vanmorgen. Ik loop die tuin in dat park. En mijn eerste gids haar huis kwam, dat was Magdalena. Magdalena, dat is de vrouw die ik sinds een paar jaar, 2 jaar denk ik, als gids heb. Om de vrouwelijke energie, de energie van de godin, terug op aarde te brengen. Ook de energie van Maria Magdalena. Dus ze is niet Maria Magdalena, maar ze heet wel Magdalena. Zij heeft ook een huisje, een beetje in de jaren 30 stijl. En zo ziet zij er ook uit. Een hele mooie vrouw. Ik ken haar uit een vorig leven. En zij komt haar huis uit en ze zegt, ik ga met je mee. Ik dacht, waarom? Ja. En toen kwam mijn overgrootmoeder, die ik in het leven nooit heb gekend, uit haar huis. En die zei, ik ga ook met je mee. Dus al mijn hele goede vrienden en gidsen kwamen uit hun huis en liepen allemaal mee naar mijn huis. En ik heb wel eens meer een vergadering daar gehad met mijn lichtteam. En daar gingen ze allemaal om me heen, om grote ronde tafel op het terras. Gingen ze zitten en mijn engel, ik kwam dus het huis binnen en mijn engelen vlogen me om de hals. En toen zeiden ze, ja, je gaat het doen vandaag. Ik zei, oh mijn god, weten jullie dat allemaal? Ja, zeiden ze, en hier hebben we dus al jaren op gewacht. Ik zei, ja, hoe kan dat nou? Ja, dit is al lang in de planning. Oké, en toen kwam dus mijn lichtteam. Die kwamen allemaal mee en gingen zitten. En Jezus hoort ook bij mijn lichtteam. En daar moet ik straks ook nog iets over zeggen. 1 van de 12 Jezussen. Want elke persoon, elke ziel heeft 12 zelven. Dus ook Jezus, ook Maria Magdalena. Ook. Enfin, dat is ook iets. Dat heeft Jezus mezelf verteld. Hè? Interessant. En die zei dus tegen me. Dus die omhelsde mij ook. Die zei. Denk jij nou echt dat Koen Vermeeren, dat een toeval is dat hij niet vanavond niet kan optreden? Ik zei, nou daar heb ik eerlijk gezegd nog niet over nagedacht. Hij zegt, nee, dat hebben wij geregeld. Hij zegt, want het nou, is nu. Tani, ik vind dat echt, ja, daar krijg ik dus al de kippenvel van. En jij hebt mij uitgelegd wat kippenvel betekent. Want ja. Zoals het gewoon de afgelopen keren gegaan is met mijn gast van, wanneer was het? Vorige week vrijdag. Die geen goede ontvangst had. En waar ik in eerste instantie ook geen contact mee kon krijgen. En toen ging de hele uitzending niet door. Toen hebben we maandag een uitzending gedaan. Toen heb ik woensdag in één keer, out of the blue, plande ik een mystery gast in. Want ik had zoiets van, ja, maandag is niet doorgegaan. Ja. Ik had de afspraak met Koen. Had ik na de vorige uitzending met Koen Vermeeren, had ik gelijk met hem gemaakt. Gelijk nadat we live beëindigd hadden, hebben we die afspraak gemaakt. Koen kon zich daar op een of andere manier niks van herinneren. Was zich helemaal nergens van bewust. Ik stuur altijd een dag voordat ik de uitzending inga met iemand, stuur ik even een berichtje van, hey, hallo, hoe gaat het? Ben je er helemaal klaar voor? En Koen zei, waar heb je het over, Inge? Nou, ik zeg onze afspraak, onze uitzending van vrijdagavond. Nou, hij zegt, ik weet helemaal van niks en ik heb ook helemaal geen tijd, dus dat wordt hem niet. Dus nou, zo is dat gelopen. Dat is allemaal wel heel erg apart. Maar ik heb een
aardig lijstje inmiddels van mensen die ik kan berichten wanneer er een uitzending uit zou gaan vallen. Mm-hmm. En ik heb jou ook al een keer eerder bericht. Toen reageerde jij niet. Dat was vorige week vrijdag. Weet je nog? Toen had ik jou ook een bericht gestuurd. Ja. Dat zag jij pas te laat. En toen, ja, dat klopt. Toen had ik mijn kinderen en mijn kleinkinderen te logeren. Precies. Dus was, ja, en dan ben je helemaal niet bezig. Nou, ik heb een hele lijst met mensen die ik allemaal kan bellen. Maar dan ga ik echt puur voelen in mezelf. Van wie moet ik benaderen? Nou, dat was jij. En zo is het gegaan. Ja, nou, ze zeiden dus echt dat het de bedoeling was. Want toen zeiden ze, het is nu zo de tijd voor Atlantis. Het is zo belangrijk, het moet nu gebeuren. 24 september is te laat. Oké, zei ik, maar ik ben niet klaar. Ik ben niet voorbereid. Ja, ik ben niet voorbereid, zei ik. Ik moet nog van alles lezen. En toen moesten ze lachen. En toen zeiden ze, nee, je hoeft al die boeken niet meer te lezen. Dit is helemaal niet nodig. Je moet helemaal jouw verhaal vertellen. En als er, nee, toeval bestaat niet. Nee. En als er dingen zijn die wij willen dat je zegt, dan zullen we je dat wel meegeven. Want wij zijn er allemaal bij. Dus behalve al jouw gasten zitten er nog minstens 15 spirits te kijken. Want vanmorgen nodigden ze nog allerlei andere zielen uit mijn... Toen zeiden ze, die moeten we er ook even bij hebben. Die komen straks namelijk in het verhaal naar voren. En die even een vraag tussendoor. Waar stond kippenvel ook alweer voor? Vraag oh ja. Nou, als je kippenvel krijgt, dat betekent datgene wat je hoort of wat je zelf zegt, is waar en belangrijk. Dat betekent het. Ja. Ja, dat, Tom zegt het ook. Het is het moment van waarheid. Ja, dankjewel. Ja. Nou, en oké, dus dat was vanmorgen. Dus toen, dat gaf me zo'n gevoel van rust. Van oké, ze zeiden, we gaan je helemaal begeleiden. Want dit is echt belangrijk. Oké, dus nou, dat pentagram was geweest. Hè. Ik heb toen, ik ging net vertellen, toen ik rond mijn 20ste al die occulte boeken had gelezen. Dat allemaal losgelaten. En wat gebeurt nou? Ik denk dat het in december of januari was. Van dit jaar, januari. Is er iemand op Facebook en die geeft een cursus in magie. En het is dan net of er iemand mij een duwtje geeft. Zo van, doe dat. Dus ik ga eens een beetje kijken wat die man doet. En ik denk, oké, ik ga me inschrijven. Dus ik heb me ingeschreven. Ik ga dat doen. En die man die doet dat online, die cursus. En dat wil zeggen dat er elke keer dingen gepost worden door hem. Filmpjes, stukken tekst. Je moet ook boeken lezen. En dan, dus ik ging die lezen. Maar wat er gebeurde de hele tijd, als ik dat aan het lezen was, kreeg ik hier op mijn borst zo, rond mijn zonnevlecht, kreeg ik een heel verkrampt gevoel. Ik dacht, oh my god, het is niet goed wat ik doe. Hè? Want er zitten toch ook wel allemaal occulte dingetjes in. En we hebben inmiddels natuurlijk zoveel informatie over het occultisme, dat je dat eigenlijk direct negatief vindt. Zo van, oh, dat is allemaal slecht. Maar dan ging ik pendelen. Ik pendel ook altijd. Als ik twijfel aan wat ik voel, dan pendel ik het nog eens een keer. En dat is mijn hoger zelf, die dan bevestigt wat ik eigenlijk al wel weet. En iedere keer was het toch, je moet het doen. Je moet het. Kun je even uitleggen voor de mensen die het niet weten wat pendelen is, wat dat inhoudt? Ik zal hem even laten zien, mijn pendeltje. Ik heb hem hier liggen. Dat is dus een, ik heb deze pendel. Dat is een kristal. Dat is een hele mooie. Ja, het is een hele mooie. Het is echt een mooi met een zilveren kettingje. En je moet met die pendel moet je eigenlijk inspireren zelf. Dus die draag je een tijdje bij je. En daarna ga je met hem in gesprek en dan zeg je, hoe ga je mij laten weten als iets een ja is? En dan gaat hij heen en weer. En bij mij is dat heen en weer. En een nee is een rondje. En twijfel is dat hij stil gaat hangen. En dat spreek je dan af. En dan ga je het proberen op een aantal dingen die je zelf heel goed weet. Ja. Dus bijvoorbeeld, heet mijn partner, heet hij Jan? Nou, dan doet hij nee. Heet onze poes, weet ik veel, Bastiaan? En dat is ook nee. Of heet hij Oscar? En dan krijg je een ja. En zo kun je dat dus testen. En dan ga je dat voorzichtig aan met dingen die niet al te belangrijk zijn. En dan merk je iedere keer van, ja, het klopt. En ik doe het nu al een hele tijd, gebruik ik het altijd. En eigenlijk klopt het, want het klopt altijd. Een tijdje geleden, mijn zusje, haar dochter, die wilde nog heel graag een tweede kindje. Maar eigenlijk is ze al vrij oud om nog
Dus die zei van tegen mijn zus van, kun je niet eens even naar Tannie vragen of ze even kan pendelen of het nog wel lukt? En ik heb gependeld en het was ja. En ze heeft gezegd, ja, het lukt nog, je kan nog zwanger worden. En een tijdje later dacht ze dat ze over tijd was. En toen had ze zei tegen haar moeder, ik ben over tijd, vraag eens even aan Tannie of ik zwanger ben. En ja hoor, ze was zwanger. En mijn pendel zei ja, het was ook zo, ze was zwanger, ze is zwanger. En dus dat is heel leuk. Dat ach, merkt heerlijk. Ja, heerlijk hè. Ja. Nou, dus iedere keer, en dus ik ging door met die cursus, maar dat gevoel dat bleef. En ik dacht, oh, hoe kan dat nou hè? Het is eigenlijk tegenstrijdig. Dus ik las al die dingen eigenlijk met zo'n, ik moet het lezen, maar... En ik deed dat. Nou, wat gebeurde nou? Ik denk dat dus, dat was ongeveer 6 weken geleden. Ik moet nog iets trouwens tussendoor vertellen. Er is ook nog iemand, en die zit ook op Facebook, en die heet Tanja van der Heijden. En die heeft in 2015 tegen mij gezegd, toen ik een keer bij haar was, want zij doet, oh, ze is een medium en ze doet ook healing en zo. En ik had toen echt heel veel op mijn bord. En toen ik bij haar binnenkwam, toen zei ze, oh my god, zei ze, ik zie het. Jij kunt zielen zien. Jij ziet de ziel van de mensen. Dus de eerste keer dat iemand dat tegen me zei, dat wist ik zelf niet. Het verklaarde een heleboel. En nu begrijp ik dat natuurlijk. Dus als ik een mens zie, zie ik dus altijd onmiddellijk de mooie, pure persoon die erin zit. En eigenlijk zie ik niet de maskers van het ego. En dat is soms is mijn gave een vergiftigd geschenk. Ja, dat klopt, Struis, Lux, Lieve Bonte, wat een mooie naam eigenlijk. Je kunt inderdaad de kwaliteit van water en levensmiddelen meten, dat klopt. Fijn, dus zij vertelde me dat en sindsdien begrijp ik een heel veel dingen van mezelf veel beter. En dat helpt, is ook belangrijk in dit geheel, dat ik dat dus allemaal kan zien. Ik kan dus mensen tegenkomen waar andere mensen van zeggen van, ja, maar dat is... een heel moeilijk iemand. En dan zie ik toch door alles heen zie ik de kern van die persoon. Dat is ook een reden waarom ik het altijd heel moeilijk vind om mensen volledig de relatie te verbreken. Of om ze uit mijn leven te bannen. Want ondanks alles wat ze doen, blijf ik toch altijd hun mooie kern zien. Goed, dus ik had dus die moeilijkheden eigenlijk met die cursus. En op een nacht droom ik. En... er is een tijd geweest dat ik heel veel droomde en ze allemaal opschreef. En de laatste jaren droom ik niet zoveel, want eigenlijk alles wat ik vroeger droomde, dat kan ik nu in mijn hart zelf, als ik iets wil weten. Want vroeger droomde ik wel oplossingen. Dan ging ik gewoon slapen. En dan vroeg ik aan mijn geest of ze mijn oplossing wilde laten dromen. En dat gebeurde dan ook. Maar sinds ik in mijn hart met mijn engel en mijn gidsen kan spreken, hoeft dat niet meer. Dus ik droom veel minder. Ja, klinkt ook zo. Het is een beetje fijn. Ik ging, ik droomde en ik werd wakker uit die droom om 4 uur 's morgens. En ik was echt, het was zo een schokkende droom. En ik wist ook meteen dat het geen droom was, maar een herinnering. En in die droom was ik dus in een heel groot laboratorium. Met allemaal glazen koepels en heel veel glaswanden. Enorm groot gebouw. In een verder hele mooie omgeving. En ik werkte daar met een enorm team. Echt een heel groot team. En ik wist dat we bezig waren met dingen die niet goed waren. En ik liep daar, weet je wel. We hadden ook daar witte jassen aan en zo. En we liepen niet, want we zweefden. Want we hoefden niet te lopen. We communiceerden met elkaar telepathisch. En, maar ik wist dat het niet goed was. En ik vroeg dat zo... in de wandelgangen of als lunchpauze was aan collega's. En één collega die zei, ja, ik heb dat ook. Het is niet goed wat we doen. En er werd geëxperimenteerd met genetische zaken. Er werden genetische manipulaties gedaan en er werd met klonen en zo. Er werd in het DNA gerommeld. En eigenlijk werden de dingen gedaan die nu ook gebeuren. Die nu gebeuren. We weten allemaal wat er in de vaccins zit. Daar hoeven we niet eens over uit te wijden. De meeste mensen weten dat inmiddels wel. Als je dat nog niet weet. mRNA is een manier. Wat zit in het vaccin van nu. Een manier om het DNA te beïnvloeden. En ook om een soort genetische manipulatie.
Nou, dat gebeurde daar ook, in dat laboratorium. En er zullen was we afspreken dat we niet dat woord gebruiken wat je net gebruikte, maar dat we het spuitsel of priksel gaan noemen? Ik zal het een wespensteek noemen. Ja, dit is ook goed. Ja, nou, ik hoef het verder daar ook niet meer over te hebben. Wat er dus gebeurde, die manager daar van dat project, dat was iemand die ik heel goed kende, want daar had ik een relatie mee gehad. En mijn relatie met hem was voorbij. We waren niet meer on speaking terms, maar we zaten nog wel in hetzelfde team en hij was de teamleider. En hij had heel veel macht. En ik voelde dus dat het allemaal niet goed was, maar ik kon er met hem absoluut niet over praten, want hij wilde helemaal nergens met mij over praten. Dus ik voelde me heel opgelaten en ik liep daar met die collega, tussen de middag liepen we daar en pas toen ik daar liep, realiseerde ik me dat het Atlantis was. Nog niet toen ik in het laboratorium was, maar toen ik in die stad liep. En toen zag ik al die bijzondere gebouwen en zo. En toen wist, als ik dus droom, is er altijd iets bewusts in mij. Dus iets wat waarneemt wat er in de droom gebeurt. Dus ik nam waar dat het Atlantis was. En er was een andere collega, en dat is iemand met wie ik bevriend ben geweest, want het staat nu op een laag pitje sinds er zo'n gevalletje in de wereld is gekomen dat met een C begint. Staat die vriendschap op een laag pitje. Maar zij was daar ook, het was een collega van mij, en zij wilde er al helemaal niet over praten. En zei, nee, ik wil het hier niet over hebben. Ze liep weg. En fijn, het is allemaal doorgegaan wat daar gebeurde en ik heb dus niks gedaan. Ik heb weggekeken eigenlijk. Ik liep met dat gevoel dat het niet goed was en ik heb niet ingegrepen. En dat is een van de hele erge dingen die daar gebeurd is. Dus dat is ook mede aanleiding geweest voor de ondergang van Atlantis. Maar ik werd dus wakker en ik was echt volledig in paniek. En ik vertelde tegen Willy het hele verhaal. En ik vertelde ook dat ik ook wist dat ik iets heel erg fout had gedaan. En dat ik dat in dit leven moest goedmaken. Dat er een opdracht in dit leven voor me in zit. Maar ik wist echt niet wat. Wat zou dat dan zijn? Dus we hebben de rest van de... We hebben niet meer geslapen. Die ochtend verder erover liggen praten. Ik voelde wel dat hij ook een rol daarin speelde. Maar hij was niet in dat team. Maar hij was wel ook Atlanteaan. En ik was dus echt... die hele dag liep ik daarna... Zo van, oh my god, ik heb dit gedaan en hoe moet dat nou? En ik voelde me ook heel slecht. Weet je, want wij als lichtwerkers allemaal hebben toch allemaal een gevoel dat we redelijk goede mensen zijn. En dan komt er zoiets opeens uit je, oh, je schrikt je rot van jezelf. Nou, de grote troost is dat er heel veel mensen nu leven die allemaal daar waren. En niet allemaal goed gehandeld hebben. Dus wat gebeurde er? Ik bleef daarmee lopen. Ik heb dat... Ja, je krijgt terug de kans hier. Ja. Ik bleef daarmee lopen en ik wist niet zo goed wat moet ik nou doen. En ja, prachtig boek inderdaad, ja. Het ook tegen Willy. Ik zei, wat moet ik nou doen? Ja, hij wist het ook niet. Ik weet wel dat er in die tijd is er ook... Heb ik een UFO gezien hier op een avond... En toen dacht ik nog, dat heeft er misschien ook al mee te maken. Ik moet even een slokje denken, want ik praat veel. Nee, ik heb nog genoeg. dus wat gebeurde nou? We gingen, ik denk een week later of zo, gingen we bij vrienden. Hadden we een etentje afgesproken en die wonen niet zo ver hier vandaan. En dat zijn shamanen. En ik liep ermee, want ik durfde het ook eigenlijk niet met mensen te delen. Willy wist het al wel, maar ik durfde echt niet met... iemand te delen, want ik dacht, ze gaan mij veroordelen, ik ben een slecht mens. Ik heb ervoor gezorgd dat Atlantis is vergaan toen, oh my god, het voelde als een soort lode last op mijn schouders. Ja. En we gingen dus naar die vrienden en we zitten een beetje te praten, lekker te eten, glaasje wijn, buiten. Het was denk ik eind mei of zo, nee, juni was het ergens, juni. En op een gegeven moment voel ik van, nu kan het. En dan vertel ik mijn verhaal tegen de man van het stel. En die zit te luisteren en hij wordt er heel erg door geraakt. Hij krijgt tranen in zijn ogen en zegt, het is niet te geloven. Ik was daar ook. Hij was er ook. En die zegt, en ik weet ook, ik heb ook verkeerd gehandeld. Maar ik heb het al hersteld. Ik heb mijn schuld ingelost. Ik heb mijn herstel gedaan. Oké, zei ik.
En wat heb je dan gedaan? Fijn heeft iets verteld. Ik dacht, maar ja, dat kan ik dus niet doen. Dat is totaal iets anders dan wat ik zou kunnen doen. En ja, ik heb inderdaad ik ben een heel gelukkig mens. Ja. Het is echt een rijkdom om zo'n partner te hebben. Ja. Waarmee ik dat allemaal kan delen. Ja, die dat allemaal begrijpt. Ja, want die wordt er ook gewoon maar in meegesleurd. Hè? Bedoel. Ja. Dat is, ik weet ook niet of die dat altijd allemaal wel wil, maar het gebeurt gewoon. Dus we zitten daarover te praten en ik zeg, en nu zit ik zo te twijfelen of ik die cursus wel of niet moet doen. En hij is degene die, ik denk 1,5 jaar geleden, wilde ik hem helpen met zijn LinkedIn-account. En toen zag hij de naam van mijn e-mailadres. En mijn e-mailadres is Tamarinde. Toen zei hij, waarom heb jij die naam? En ik zei, nou, ik heb, toen ik in de verstandelijk gehandicapte zorg werkte, was er een blind autistisch jongetje en die noemde mij Sarah. En toen ik in de psychiatrie werkte, was er een Indonesische vrouw en die was heel erg psychotisch. Die had een heel erge vorm van psychose, maar die noemde mij dus altijd Tamarinde. En ik zei dat, ze heeft uitgelegd waarom dat was, omdat ik een soort verzachtend middel was voor alles wat ze over zich heen kreeg van psychiaters en psychologen en zo. Tamarinde, dat is het sap uit die boom in Indonesië, wat gebruikt wordt om sauzen een zachtere smaak te geven. Ja. Dus ik heb dat later, ik heb dat maar als een compliment meegenomen en dat gebruikt als mijn e-mailadres. En die man die hoort dat verhaal aan. En die begint helemaal, die wordt helemaal wit en die begint te trillen. En dan zegt hij, ik moet iets opschrijven nu. En hij heeft ook altijd een channeling met Maria, de moeder van Jezus. En hij krijgt dus door dat ik die namen heb gekregen, omdat ik de energie hier op de aarde moet zetten van Maria Magdalena. En hij wordt heel emotioneel als je dat vertelt. Dus het is wel iemand, nou ja, het is een heel bijzondere man. Nou, en met hem kon ik er dus goed over praten. Hij veroordeelde mij gelukkig niet. Over mijn daden in Atlantis. En hij zegt, nou, je moet die cursus denk ik gewoon doen. En ik zei, ja, en oké, en moet ik die man dit verhaal vertellen? En zijn vrouw was er inmiddels ook bijgekomen. Ik denk het wel, zei hij. Ik denk dat je dit verhaal moet vertellen tegen de magier, tegen jouw cursusleider. Oké, dus een paar dagen daarna heb ik alles opgeschreven wat er dus gebeurd was. Ja, psychose in de spirituele wereld is heel iets anders dan, ja, dat weet ik nu, dat wist ik toen niet, hè, toen ik daar werkte. Ik zou er eigenlijk terug naartoe moeten gaan. Ja, en ik heb dat hele verhaal opgeschreven en aan de magier toegestuurd. En hij heeft tot heden toe niet gereageerd. En toen zei iemand later van, hij vindt het heel eng, dus dat zou kunnen, want het is natuurlijk, komt wel heel dichtbij. Want ik heb hem geschreven, wil je mij helpen? Want ik moet iets doen en ik weet nog niet wat. En ik wil die dingen allemaal leren van jou. En met hem had ik dus al wel meer conversatie. Want hij schreef op een bepaald moment, schreef hij, ja, Maria Magdalena, jij ook. Ik hou heel erg van haar. Die schreef op een dag van, nou, als je dus al deze oefeningen, dan kun je misschien wel leren om lucide te dromen. Dus actief je dromen te sturen. Dus ik schreef van, oh ja, dat kon ik vroeger gewoon toen ik 1 jaar of 20. Ik heb het sindsdien niet meer geprobeerd. Ik zal het nog eens proberen. Maar dat kon ik toen gewoon na een paar boekjes lezen. En dus die man die zegt, kon jij dat? Ik zei, ja, ik kon dat. Hij zegt, weet je dat Aleister Crowley, dat is dus die man die toch wel door, in ieder geval door een groot deel van de mensheid wordt gezien als een kwaadaardig iemand. Ja. Maar hij heeft dus een tarot ontwikkeld en heeft van alles ontwikkeld. En hij hield zich bezig waarschijnlijk met zwarte magie. Dat was ook een inspiratiebron voor Hitler, weet ik. Maar die heeft dus zijn hele leven geprobeerd om lucide te dromen. En het is hem nooit gelukt. Die man is vast ongelooflijk jaloers op mij. En bij mij ging het zomaar. Dat denk ik ook. Ja, ben je ook jaloers? Ja. Nee, ik denk dat die man echt heel jaloers is op jou. Ja, ja. Ja, die is dus naar de andere wereld gegaan zonder dat hem ooit gelukt is. En bij mij ging het gewoon zomaar. En een van de dingen die ik dus ook kan, is remote viewing. Ik ga straks even door op wat er verder gebeurde, maar dat gebeurde toen ik 1 keer in mijn huis kon, in mijn hart. Toen had ik die engelen daar en zo. En toen gebeurde het op een dag dat vrienden, hun hond was weggelopen. En die was dus al, die was ook al 3 dagen zoek. En die konden ze maar niet vinden tijdens een onweersbui. En ze zouden bij mij op bezoek komen.
En ze belden op van de man zou thuis blijven, de vrouw die zou komen. Want die hond was nog steeds zoek. Oké, okay. Ik nam dat voor kennisgeving aan. Ik ga op de bank zitten. En ik zak een beetje zo weg, want ik was heel moe, want ik was pas verhuisd. En opeens zie ik dus dat hele landschap met het huis van die vrienden erin. En ik zie die hond van bovenaf gezien. En ik zie dat die hond de verkeerde kant op loopt. Dus ik roep die hond, die heet Storm. Storm! En die hond gaat zitten en die zegt, wie ben jij dan? Ik zeg, nou, ik ben een vriend van je baasjes. Oh, het gek is, je kan dus meteen met dieren praten ook, hè? Ik zeg, nou, je bent verdwaald. Ja, ik zei, je loopt de verkeerde kant op. Oh, ik zeg, nou, als je nou 180 graden omdraait en je loopt dan rechtdoor, zonder te bochten te maken, ben je in een uur thuis. En toen was beeld weg en toen dacht ik, nou, dit is belachelijk, dat kan niet, dat heb ik verzonnen. Ik bedoel, dat kun je helemaal niet geloven van jezelf. Dus even later kwam die vriendin. En toen vertelde ik tegen haar, ik zei, nou, dit gebeurde net. Toen zei ze, oh, cool, nou, ik ben benieuwd. Zij was wel in voor zulke soort dingen, dus we zitten wat te praten nog, drinken wat. En we zouden naar zo'n avondmarkt gaan die je hier in de zomer hebt. Dus we stappen in de auto, we rijden richting die avondmarkt. En dan gaat de telefoon, haar telefoon, haar man, de hond is thuis. En we kijken op de klok, exact een uur nadat ik het gezien had. Tjonge, dus echt, ja. Heel bijzonder. En, ja, dat is echt. En daarna gebeurde dat dus nog op allerlei manieren met honden die zoek waren geraakt in Griekenland. Iemand had dat weer via gehoord en die stuurt mij een berichtje via Messenger of zo. Van, oh, er zijn twee honden en er zijn eentje is een zwerfhond, maar die andere die zijn zo aan gehecht en die zijn weggelopen. Zijn al dagen weg, kun jij eens kijken. Dus ik doe dat. Ik ga dan op een meditatiebankje kijken. Ik vraag in mijn hart, ik heb in mijn hart dus twee overleden poezen en dat zijn, één daarvan is mijn gids voor dierenzaken. En die poezen zeg ik, nou, wil jij me eens leiden naar waar die honden zijn? En die poes neemt me daar mee en zegt, ga maar kijken. En dan loop ik opeens in een landschap. En dat is dan in Griekenland. En dan zijn daar die honden en ik ga naar ze toe en praat met ze. Zijn jullie verdwaald? Dan zegt die ene hond, ja, we zijn verdwaald. En die ander zegt, nee, ik weet de weg wel, maar dat is een zwerfhond. En die zegt, ik hoef ook nog niet naar huis, want ik vind het veel te leuk om vrij te zijn, maar die andere wil eigenlijk wel terug. Dan zeg ik, weet je nou hoe je terug moet? En die ene zegt, nee, ik weet het niet. Ik zeg, nou, dan ga ik het toch even laten zien. En ik was daar nooit geweest, hè. Dat is een stuk van Griekenland waar ik nooit geweest ben. Dus ik ga, ik loop zo'n een soort heuvelachtig stuk op. Bovenop, op de hoogte, kijk ik naar beneden en er loopt dan een weg, een kustweg. Want aan de andere kant van de weg is het water, de zee. En er is zo'n inham, gaat die weg aan die inham en die draait om een pier heen, een soort weer een uitstulping. En ik zeg, nou, als jullie die inham lopen, je gaat naar beneden, je loopt er langs en je gaat voorbij die volgende heuvel omhoog, dan ben je thuis. Daar is het. Hoe kon ik het weten? Dus het is weg, ik schrijf het op. Ik denk, nou ja, dit is belachelijk, dat kan echt niet. Ik schrijf het op. Nou, die mevrouw die reageert direct en ze stuurt meteen een luchtfoto mee. En dat klopte exact met wat ik had gezien. En nou, de honden teruggevonden. De ene tenminste. De andere die wilde blijven zwerven. En het is nog een keer gebeurd met een poes. En toen heb ik ontdekt dat tijd niet bestaat. Want het lees je wel natuurlijk. Tijd bestaat niet. Hè? Tijd en ruimte zijn alleen maar begrippen. Omdat ons verstand zo beperkt is, hebben we dat nodig om de werkelijkheid te kunnen, een beetje te kunnen begrijpen. Ja. Maar ja, daar kun je je toch niks bij voorstellen. Dat tijd niet bestaat. Ik bedoel, we hebben toch gisteren en we hebben toch morgen. En het was toch 9 uur, want ik was te laat. Hè? Door dat gedoe. Dus dat is heel raar. Dus er is een mevrouw en die woonde hier in Frankrijk. En die is verhuisd naar Nederland. En ik ken haar. Maar ik weet ook dat ze helemaal niet spiritueel is of zo. Dus ik dacht... En die zet een foto van haar poes op Facebook van... Help, mijn poes is al 6 dagen kwijt. Kan iemand dit delen? Want misschien heeft iemand hem gezien. En dus ik kijk ernaar en denk, zal ik het vragen? Zal ik zeggen dat ik dat kan? Misschien vindt ze me wel compleet gek. Dus ik zeg, nou, ik kan wel eens dieren opsporen. En dat doe ik dan gewoon vanuit huis. Wil je dat ik dat probeer? Nou, ze hield heel veel van die poes. Ze zei, ja, graag. Op zo'n moment speelt het geen rol meer, hè, het spirituele. Hmm. Dus ik ga kijken, 's avonds. Ik kan het ook als ik in bed lig of zo. Hè. Kijk naar die foto en dan ga ik mee in die foto. En dan... En toen zag ik dat die poes, dat was dus 6 dagen daarvoor gebeurd, maar ik zag het zo gebeuren.
Die poes komt uit een huis in een soort Finex-wijk in Limburg, in Nederland. En uit een andere deur komt een hele grote zwarte hond. Echt zo'n grote Leonberger of zo. En die gaat achter die poes aan. En die rennen en die rennen. En die poes gaat onder auto's. Ik volg dat. Ik kan dat volgen. Dat is heel apart. Hè. Ik volg als een soort geest of zo, denk ik dan. Ik zweef daar als een lichtje achteraan. En die poes die steekt zo'n groot braakliggend terrein over, schuin. En tegen de wind in. Dat doen dieren, hè? Want de wind neemt hun geur mee de andere kant op. En dan komt hij aan de andere kant en daar is van dat terrein. En daar zijn allemaal wat duurdere huizen, duurdere wijk, duurdere auto's. Dan blijft hij onder een auto zitten. En ik ga naar hem toe. En dat is dus allemaal wat ik zie op het moment dat het gebeurt. En ik maak contact met de poes en ik praat met hem. Maar die is zo overstuur. Die wil niet weg onder die auto. Die kan niet de weg naar huis vinden. Dus ik zeg, ik ga het aan je vrouwtje vertellen. Dus ik schrijf dat allemaal op aan haar. Ik zeg, nou, dit en dat is gebeurd. En daar moet hij zitten. Maar of het waar is, dat weet ik ook niet. Ik denk, dit kan echt niet. Dus ik stuur dat op naar haar. De volgende dag loop ik met een vriendin in Toulouse. Ping, daar gaat mijn telefoon. Een berichtje. En dan zegt ze, het is ongelooflijk, zegt ze. Ik ben gewoon de route gelopen die jij hebt beschreven. Ik ben er nooit geweest, hè. Het is geloof ik in Hoenderlo of zo. Een dorpje waar ik nooit geweest ben. En ze zegt, ja hoor. En ik ben dat terrein overgestroken. En ik ben daar in die wijk. En er staan al die auto's. En de poes zat eronder. Ik heb hem weer. Dankjewel. Zo. Zo indrukwekkend. Echt. Nou loop je natuurlijk dat voelt wel. Van mij dus niet zo, hè. Nou loop je wel een bepaald risico. Want ik weet niet hoeveel mensen dit gaan zien. En er zijn op het moment ontzettend veel dieren vermist. Dus, ja. Oh jee. Nou, er is ook een tijd geweest. Want jij vroeg gisteren nog aan mij. Van, dan zou je dus ook kinderen en mensen kunnen opsporen. En dat is ook een keer gebeurd. Want ik deed dus inderdaad. Ik kon ook, de hond van mijn vriendin was ziek. En zij wist maar niet wat hij had. En die lag in zijn mand en die wilde niet eten. En ze begreep het niet. En ik heb contact met hem gemaakt. En wat bleek toen dat het geval was. Hij was eigenlijk niet ziek, maar die was zo onzeker. Zij was haar huis aan het verkopen. En er waren mensen die op haar huis pasten. En zelf was ze in Nederland. En dan kwamen er steeds mensen kijken. En het was steeds heel verwarrend. En die hond die dacht van nou, wat er nu aan de hand is. Mijn vrouwtje is hier niet. Er zijn andere mensen. Er komen alsmaar mensen. Die wist totaal niet meer waar die aan toe was. En toen heb ik, dat heeft hij mij verteld, toen heb ik gezegd, ik ga het in je vrouwtje zeggen, dat ze alles moet uitleggen. Het heeft ze gedaan, ze heeft met hem gepraat, ze heeft alles verteld en hij was weer beter. Je moet dus tegen dieren altijd eerlijk zijn. Alles zo, sowieso. Ook als je met je hond of je kat of wat, welk huisdier dan ook naar de dierenarts gaat, wat er ook gaat gebeuren, vertel het je dieren. Als je op vakantie gaat, vertel het je dieren. Zeker. En ik zeg dat ook altijd tegen mensen. Ik doe dat zelf al sinds jaar en dag. Maar als ik daar met mensen over praat, dan hebben ze iets. Ja, koekoek. Ik ga toch niet aan mijn hond vertellen dat ik dit of zus of zo. Ja, dat kun je beter wel doen. Want dan weten ze wat er aan de hand is. En dat, zo werkt het gewoon echt. Voordat je verder gaat. Ik breng weer even een vraag in beeld. Die heb ik er nog steeds voor staan. Anders ben ik hem straks kwijt. Ja. Karin zegt, heeft iemand wel eens door iemand anders zijn ogen gekeken? Ik heb dit 2 keer uit het niets ervaren. Weet iemand wat dit is geweest? Wat het zou kunnen zijn, is dat het gewoon de bedoeling is dat je eventjes het perspectief van die ander mag zien. Soms is dat om iemand te kunnen begrijpen. Ik kan dit ook wel hebben. Niet precies letterlijk de ogen, maar dat ik gewoon even heel. Ik heb dat heel vaak. Dat ik exact kan voelen wat iemand anders allemaal voelt. Dat. Het is een gave, maar het kan ook een heel. Het is niet altijd fijn. Ja, het kan ook heel heftig zijn. Zeker. Heel heftig, ja. Maar als ik het mag beantwoorden, dan zou ik zeggen dat het de bedoeling is dat je het perspectief van een ander waarneemt. Maar er zijn misschien nog wel andere mensen met antwoorden, hè? Graag. Kan jij ook nog wat vertellen over waar je het zo straks ook al over hebt gehad? En daar zijn ook wat reacties op geweest over die 12 energieën? De zelven die je hebt, de 12 wielen en de 12 energieën van het universum, lees ik hier. Wat kun je daarover vertellen? En 12 hoofdorganen, uiteindelijk 12 chakra's, wat er gezegd. Dus er wordt van alles over gezegd. Oké, over die 12 zelven. Ik ben
ik denk dat dat in 2015 was. Was ik ook in contact met iemand op Facebook. En die, ik heb gependeld of ik haar naam ook mag zeggen. Ik heb het dus niet aan haar gevraagd, maar gependeld mocht ik ook zeggen. Ilona van Toor, Ida Ilona van Toor. En die zei op een dag tegen mij, jij bent van Arcturus. Je bent een Arcturiaan. Ik wist toen niet eens wat dat was, joh. Ik zei, oh, wat is dat? En dus... En toen, ze vertelde zelf steeds verhalen, want ik vertel die twee naast elkaar. Zij vertelde steeds dat zij dus ook Arcturiaan en ook van Lyra was, geloof ik. En dat ze dus een leven had hier, maar ook een leven dat ze ook strijdt met de Alliantie van Licht, nu om het duister te verdrijven. Eén van haarzelf. En toen dacht ik, ja, nou zeg. Ik bedoel, dit is een beetje belachelijk, dat geloof ik dus niet. Hè. Ik bedoel, ik kan me nog meer vertellen, nog een andere zelf. Dit vond ik dus echt... dat je moet communiceren om terug... Ja, zeker. Ja, dit gaat nog even over dierencommunicatie. Ja. Maar ga door. Nou, die meerdere zelf, dat kan... Nee, dat lijkt me te onwaarschijnlijk. Dat kon ik niet voorstellen. Maar het grappige is dat daarna heb ik dus allerlei dingen steeds op allerlei manieren gekregen. In verhalen, in artikelen, in boeken. Dat dus beschreven wordt. En toen heeft... ik had dus steeds in mijn hart, heb ik allemaal huizen, hè, en daar wonen mensen. 12 strenge DNA, ja, daar kan ik wel iets over vertellen. Ja, we hebben het ook nog over de 12 apostelen. Ja, nou, daar weet Petra meer van, want dat weet ik niet. Ik weet niet alles, heb ik gezegd, hè. Bovendien, we houden nog iets. Ga ik het bestuderen voor de volgende keer. Maar die Petra is er nog niet klaar voor. Ik heb Petra Bot wel verschillende keren gevraagd. Ze zegt vanzelf, Inge, maar ik ben er nog niet klaar voor. Nee, dus wachten we gewoon nog even op. Ja, dat moet je ook voelen. Nou, dus er kwamen steeds meer huizen in mijn hart. Maar er was ook een huis heel dichtbij dat van mij. En dat stond er al, maar ik wist nooit wie er woonde. En dan vroeg ik het wel eens, wie woont daar? Nee, dat kom je nogal achter. De tijd is nog niet rijp. Als het... En langzamerhand kwamen er ook steeds meer mensen bij die ik kende. Ook hele wonderlijke. En die ik nooit verwacht had. Ik denk pas dat dit in maart of april was van dit jaar. Toen mocht ik opeens naar dat huis. Mijn engelen zeiden, ga nou maar eens bij dat huis kijken. Dus ik ga naar dat huis en het hekje open. Er was een hekje, terwijl eigenlijk snel die tuinen openden. Er zijn verder geen hekken, maar het was als een soort toegang. En ik ga dat erf op en ik bel aan en de deur gaat open en het is Jezus. Dus oké, woont u hier? Dus zegt hij, mag jij zeggen. En het is een hele leuke man. Hij was daar gewoon modern gekleed. En ik kon het gewoon niet geloven. Ik zei, ben je het echt? Hij zei, ja, ik ben het echt. Waarom zou ik het niet zijn? Maar Tani, hoe wist je dat dan? Hoe voelde je dat dan? Want het stond niet op zijn voorhoofd geschreven. Hij zag er eigenlijk uit zoals in mijn beleving van mijn hele leven Jezus eruit ziet. En al die plaatjes die er zijn. Ik heb voor mij één beeld van Jezus altijd bij me gehad. Zo ziet hij eruit. En zo zag ik. Dus het was echt pure herkenning, zeg maar. Echt? Ja. En wat daar dus ook heel bijzonder was. Dus dan zei ik, maar wat voor relatie hebben wij dan? Toen zei hij, ik ben je vader geweest in een leven. Ik zei... Oké, ik weet dat helemaal niet. Toen zei hij, nou, daar moet je niet van in de war raken, want er zijn 12 Jezussen geweest. Hij zei, al die mensen die in de geschiedenisboeken en ook in de Bijbel zijn samengevoegd tot één persoon, zijn altijd groepszielen geweest die hier waren. Ze komen altijd als groepsziel en een groepsziel is 12. En die zei, iedere ziel is lid van een groepsziel van 12. En dat had ik wel eens eerder gehoord, maar dan dacht ik gewoon van, dat zijn gewoon allemaal andere mensen. Daar ben je wel samen, dat is je groepje, maar dat zijn dus jezelven, dat zijn dus stukjes van jou. Dus het is niet zo dat jij een van mijn 12 groeps, misschien wel, maar dan ben jij dus een andere ik. Zo is het. Dus, ik heb daar de laatste tijd meer over gelezen en die andere ikken, die kunnen dus ook op andere planeten leven. Maar die kunnen ook minder wakker zijn dan jij. En die kunnen bijvoorbeeld bezig zijn om het kwaad te dienen. Tegelijkertijd, terwijl jij hier bezig bent goede dingen te doen, is het mogelijk dat zij andere dingen doen. En in een van de boeken die ik pas heb gelezen... Tegelijkertijd, in een andere tijdlijn, zeg maar. Of hoe moet ik dat zien?
Ja, ja. En een van die dingen die mijn lichtteam vanmorgen, toen we daar zo zaten, was zo enthousiast van wat dit vanuit. Toen zeiden ze, wat je vooral moet vertellen tegen al die mensen, is, een van de redenen is dat dit verhaal, dat klopt, ja. Er waren er meerdere tegelijk op aarde met Yeshua. Zij konden en deden wat hij kon. Dat is dit eigenlijk. Nou, wat belangrijk is, wat Jezus zei, maar ook de anderen, zeiden dat van, het is belangrijk, want het is nu zo dat de echte dingen die belangrijk zijn, die gaan niet van bovenaf komen, maar van onderop. Dus de informatie die jij nu gaat brengen, die gaat via al deze mensen die nu kijken en luisteren, gaat zijn plek in de wereld vinden. En dat moet nu gebeuren, want er moet door deze groep mensen, en ik krijg nu heel erg kippenvel terwijl ik dit zeg, moet er iets omgezet worden. En wat we ons moeten realiseren als we dat doen, is dat we alleen maar zo ver zijn gekomen in dit deel van onze ziel, doordat we ook al die duistere dingen hebben gedaan. Dus jij moet je niet schuldig voelen dat je dat hebt gedaan toen in Atlantis, zeiden ze. Want je moet juist vertellen dat we allemaal, iedereen die zover is dat hij hiernaar kijkt, dat hij dit allemaal kan opnemen en verwerken, moet zich realiseren dat die ontwikkeling die we hebben doorgemaakt alleen maar kon, omdat we ook de donkere kant hebben onderzocht. En wat wij moeten doen, Jezus zei, wat wij moeten doen is ons oordeel opschorten. Wij moeten niet oordelen over de mensen die nu het kwaad doen. We moeten vooral begrip hebben en mild zijn, want we hebben zelf ook die dingen gedaan. En nu ik dat weet van mezelf, voelt dat ook heel erg zo van, oh my god, ik ben ook een slecht mens geweest. Dus dat is een hele belangrijke boodschap die ik moest brengen vanavond. En dan ga ik nog even verder in dat verhaal van, nadat ik dus die man had gezien, die sjamaan, zat ik er nog steeds mee. En wat ik ook had, ik had heel de tijd pijn in mijn rug. Van mijn rechter, zeg maar mijn rechter hals vanachter, tot onder in mijn bil. En dat was al maanden. En eigenlijk is dat al heel lang een plek die steeds pijn doet. Deed, niet meer. En wat gebeurde er nou? Er kwam een Engelse mevrouw, want ik heb dus gehoord dat ik van Arcturus was. Is misschien even een beetje verwarrend. Ik zal nog even één ding over Arcturus zeggen. Wat die Ilona deed. Ik zei, Arcturus, waar zijn die van? En toen stuurde ze mij een foto. En ik zie die foto van Arcturianen en ik begin direct te huilen. Het was zo, een soort overlopende, ik kon niet meer stoppen. Het was, mijn hart ging open en het was zo, het gevoel van, oh my god, dit is mijn familie. Die mensen, ik ken hen. Het gevoel van thuiskomen? Heel erg gevoel van thuiskomen, ja. En sindsdien kan ik met hen ook, want ze hebben ook een plek in de binnenaarde, maar ze zijn ook op hun planeet. Ik kan naar allebei de plekken toe als ik iets nodig heb van ze, gewoon steun of wat dan ook. En dat doe ik af en toe. En want die Arcturus speelde ook een rol, want een Engelse mevrouw die ik één keer had ontmoet op een tekencursus, die deed een weekend bij een Franse cursus in een weekend. En dat ging over je afstemming en over wie je werkelijk was. En daar ging het ook over welke sterren mensen vandaan komen, welke planeten. En die vrouw kon dat zo bij iedereen zien. Stelde een aantal vragen en dat kwam dat zo naar boven. En toen bij die Engelse vrouw, zei ze, je komt van Arcturus. En die vrouw wist helemaal niet wat dat was. Maar toevallig was er een hele goede vriendin van mij, die ook deelnam aan die cursus, Marcella. En die gaat dit vast ook later bekijken, of misschien nu. En die zei, oh, ik ken iemand en die komt ook van Arcturus. En toen die Engelse zei, ik weet wie dat is. Ze, die heeft aan de tekencursus meegedaan. Hoe ze dat dan wist, kon ze ook niet vertellen. Die belde mij een paar dagen later op om langs te komen. Ik wil graag met je praten. Dus we hebben een heel gesprek gevoerd over Arcturus en hoe dat voelt om dat te zijn. En heel mooi. En toen liet het zo vallen, zeg maar, de naam van een osteopaat hier in de buurt. Een medium. En die naam dropt en die blijft bij me hangen. En ik dacht, daar moet ik naartoe. Moet daar naartoe. Maar dat liet ik. Fijn, we maken het gesprek af. We leven gewoon vrolijk door. Ik vertel alles tegen Willy. En die heeft had een hele tijd een huidprobleem. Had, moet ik zeggen. Een allergie, al heel lang.
En wat losten we maar niet op. Hè? Ik heb erover geschreven op mijn Facebookpagina een paar weken geleden. En we hadden alles geprobeerd aan de buitenkant en het ging niet weg. Dus ik zei, ik wil naar die osteopaat. En hij zei, ik wil er ook naartoe. Ik wil voor mijn huid. Ik zei, nou, ik weet niet goed waarom ik ga, maar ik ga maar voor mijn rug. Dus we gaan er naartoe. We komen bij die man. En Willy mocht eerst. En nou, die gaat daar naar binnen. En die man die vraagt, naar waar kom je voor? En Willy zegt, ja, ik kom voor mijn allergie, voor mijn huid. En hij zit daar te praten. En die man zegt na een tijdje, daar kom je helemaal niet voor. En Willy heeft zoiets van, ik begrijp het niet. En die man zegt, nee, je komt voor iets totaal anders. Waar kom je echt voor? En dan gaat hij vertellen over onze Tai Chi groep die hij leidt. Willy heeft een Tai Chi groep waar hij les aan geeft. Fantastisch, het is prachtig, het is zo mooi. Onze meditaties. En dan zegt hij tegen die man, alleen ik kan nooit in mijn hart komen. Tanni die komt met gemak in haar hart, maar ik niet. Daar kom je voor, zegt die man. Dat is de reden waarom je hier bent. En dan gaat hij, doet hij wat van die kunstgrepen. En dan zegt hij, nou, ik heb wat blokkades weggehaald. En over een paar dagen kun je in je hart. En de allergie zal weggaan, want die allergie heeft daarmee te maken. En dat klopt, hè. Een paar dagen later is het inderdaad voor een deel weg. Maar het komt weer terug en dan blijkt dat hij nog zelf wat moet doen in meditaties. Maar ja, hij kan nu in zijn hart, dus het kan allemaal. Hè. Hij lost alles op. En toen moest ik. En ik zeg tegen die man, ja. Ik heb last van mijn rug. Het is tenslotte een osteopaat. Dus ik vertel daar. En dan word ik zelf gestopt. Dan is het net alsof iemand mijn been pakt zo. En een stem en die zegt, vertel nou waar je echt voor komt. Van binnen zo in mij. Oké. Dus ik aarzel. Want ik had toch nog steeds zoiets van, ja, dat vertellen van mijn slechte daad in Atlantis is toch niet zo. Dus ik vertel het allemaal aan hem. En hij gaat, gaandeweg gaat hij zo zitten luisteren. En ik heb mijn hele verhaal verteld. En dan komt hij overeind en dan zegt hij, ik heb gekeken, ik mocht meekijken. Ik heb het allemaal gezien, zegt hij, en het klopt, het is waar. En ik had nog zoiets van, god, misschien is het niet waar. Misschien zegt hij wel, nee hoor, het is gewoon een droom. Want eigenlijk wilde ik ook wel een beetje verlost worden van die schuld. Maar nee, dus oh my god, dacht ik, het is nog waar ook. Dat is de tweede bevestiging. Het is dus echt waar. Weet je, je wil ergens... Allee, ik wil van andere dingen wel graag dat waar is, maar zoiets weet je toch liever dat iemand ook gaat zeggen. Nee, het is niet waar, joh, je bent altijd een lieve iemand geweest. Nee, dus. Oké, toen zei hij maar, en die zei, die zenuw waar jij last van hebt, die zei, dat is de schuldzenuw. Ik zei, dat heb ik nou nog nooit gehoord. Die zei, de meeste mensen weten dat niet. Ik zeg, maar wat jij daar hebt zitten, dat is je schuldgevoel van toen. Vanaf Atlantis zit daar al een schuldgevoel. Hij zegt, je moet heel veel schuldgevoel gehad hebben in al je levens. Ik zei, nou, dat inderdaad, dat klopt. In mijn huidige leven ook, heb ik me zo vaak schuldig gevoeld. Dit moeten heel veel mensen herkennen. Daarom moet ik dit vertellen, dames en heren. Luister goed. Als je je schuldig voelt over heel veel dingen, dan heeft het waarschijnlijk niks met de dingen die nu gebeuren te maken, maar met dat leven. Want iedereen die in Atlantis was, die luistert nu en die kijkt. Die daar was. Misschien deed je niet mee in het laboratorium, maar met de andere dingen die er ook gebeurd zijn. Hij zegt, maar het is je al lang vergeven, dat schuldgevoel. Hij zegt, want je hebt inmiddels in zoveel levens heb je het al goed gemaakt. Je mag het echt loslaten. Ik zei, maar moet ik dan niks meer doen? Want ik zei, ik ben nu dus die magische cursus aan het doen. En dat vind ik nog steeds heel eng. Het voelt niet goed. Ik heb het gevoel dat ik aan iets verbodens bezig ben. En hij zegt, dat mag je gewoon doen en je moet dat doen. En ik heb ook gezien dat je... Het komt vanzelf op je pad wat je moet doen om het recht te zetten. Je moet inderdaad nog wel iets recht zetten van toen. Dus ik zei, moet ik dan iets in een laboratorium doen of zo? Hij zei, dat weet ik niet. Het komt gewoon op je pad. Vertrouw er maar op. Wees maar gerust. En toen ging hij dus nog wel even zo mijn, weet je, met mijn schouders en mijn rug wat osteopathische greepjes doen. Dat duurde misschien 5 minuten of zo. 10, ik weet niet. En toen hij dat had gedaan, dus toen had hij me dus helemaal aangeraakt. Toen was hij helemaal overweldigd. En toen zei hij, ik heb in je ziel gekeken. En die zei, wat ik daar heb gezien, dat is ongelooflijk, zei hij. Je hebt een hele bibliotheek en je kan er overal bij. En ik had zoiets van, ja, is dat zo? Weet ik. Ja, maar Willy zegt dat ook wel eens. Die zegt, als jij iets wil... Dan zit je even te denken en even laat doe je gewoon een deurtje open en dan haal je het eruit. Ik heb een soort fotografisch geheugen voor
alle dingen in mijn leven die ik heb meegemaakt en zo. En ook uit vorige levens. Ik kan, een van de oefeningen die ik moest doen voor de magier is om voorwerpen goed te bekijken en ze te kunnen terughalen en volledig fotografisch. Ja, dat is geen kunst. Ik bedoel, ik kan hele situaties zo. Dus ik zei, ja, nee, dat is wel zo, maar dat is toch niks bijzonders. Ik denk dus eigenlijk dat iedereen dat heeft dan, hè. Toen zei die, dat is heel bijzonder. Ik zei, zijn dat de Akasha-velden dan of zo? Ja, maar dat niet helemaal. Het is nog een ander soort. Er schijnt nog een ander soort bibliotheek te zijn. Want we hebben de Akashic Records. En wat is er dan nog meer? Ja, er is nog iets van een soort zielskronieken of zo. Dat moet ik nog eens opzoeken. Heeft het toegezegd, maar ik weet niet meer wat voor woord dat is. En toen zei hij, hij zei, en je kunt alles. Als je het wil, kun je het. Hij zei, zo, je knipt. Toen zei ik, nou, dat is volgens mij een beetje overdreven. Nee, zei hij. En toen moest ik even denken. Toen zei ik, nou ja, ik kan wel vrij snel iets als ik een boek erover lees. Dan, als ik een cursus ga doen en ik lees het boek, dan kan ik het daarna wel doen. Ja, maar dat heb ik ook nooit als bijzonder gezien. Maar hij vond dat dus heel bijzonder. En toen zei hij, nou, hij was echt een beetje confuus. En toen zei hij, heb jij iets voor mij? Moet je bij mij iets vertellen? En hij zei, want jij bent een veel grotere geest dan ik. En dat gevoel had ik helemaal niet. Maar toen zei ik, ik weet niet. Heb je mij iets te vertellen? Dus ik ga even zo. En toen kreeg ik meteen iets door. Dat gebeurt dus vaak, hè. Er komt gewoon iets door. En ik zeg tegen hem, jij hoeft helemaal niet bezorgd te zijn over je familie met corona en je vrienden en al je dierbaren. Er zal niks overkomen, die zijn veilig. En het zal echt goed gaan met ze allemaal. En die man die kijkt me aan, hoe weet jij dat? Want daar was hij dus heel bang voor. Had hij niet gezegd of zo. Ik zei, ja, ik weet niet hoe ik het weet, ik krijg dit gewoon door. En hij was heel opgelucht. Dankjewel, en fijn. Dus toen moesten wij betalen voor de sessie. En toen wilde hij maar de helft hebben. Toen zei hij, want dit is niet fair, ik heb ook iets gekregen en zo. En toen reden we daarna weg in de auto, we nemen afscheid van hem. En die man die staat nog steeds helemaal perplex in de deuropening zo te kijken. Zo van, wat gaat daar voor die raars? Maar voor mij was het wel zoiets van, oh mijn god, het is dus echt waar. En ik moet dus echt iets doen. En ik moet die cursus doen. En dat doe ik dus nu, braaf. En het is, ik leer toveren, zeg maar. Maar heel veel dingen kan ik al. En dat is dus heel bijzonder. Is het dan, Tanny, een kwestie van, hè, want je zegt, ja, heel veel dingen kan ik al. Je doet die cursus. Is het een kwestie van puur het je te herinneren? Ja, ja. Dat is het. Dus ja. Gewoon herinneren, ja. Ik breng even een comment in beeld van Koen. Ik kan wel iets vertellen over, ik vergeet nog iets. Yes, over Ray. Mijn antipode, ja. Ik wil zo meteen wel echt nog even puur het over Atlantis hebben. Ja. Want ja, dat is natuurlijk ook hoe we de uitzending genoemd hebben. Ja, ja, tuurlijk. Maar dit heeft er allemaal mee te maken, want wat er toen op Atlantis is misgegaan is tweeledig. Maar, en de beschaving heeft verschillende fasen gekend. En de belangrijkste fase is echt de gouden eeuw, zeg maar, van Atlantis geweest. Dat is de meest hoogstaande beschaving geweest die er ooit op aarde is geweest, de Atlantische. En dat was toen de Atla Ra. Dat waren dus de Atla Ra. De wet van het ene, de wet van eenheid. Die waren toen hoge priesters en priesters en die hadden de tempels en alles was toen met kristallen. Ik heb dus ook altijd iets met kristallen. Ik heb altijd mijn kristallen in de buurt als ik iets doe. Dit is mijn, even kijken, dit is mijn lievelingskristal. Prachtig. En ik heb nu ook een gouden driehoek gemaakt met een roze kwarts. Hoe heet je ook alweer? Die paarse. Wow. En een bergkristal. Amethyst? Ja, een roze kwarts, een amethyst en een bergkristal. En als je die bijvoorbeeld, als je in die driehoek gaat zitten en je mediteert, magisch, hè? Er gebeuren magische dingen. Maar dit is dus ook uit Atlantis. Die hadden dus enorme kristallen.
En ik heb gezien in een meditatie die ik heb een begeleide meditatie die ik heb gevolgd. Ik heb dat filmpje waar dat over gaat gisteren op mijn Facebookpagina gezet. En ik heb gezien dat ik verbonden was met een soort aquakleurig kristal, heel groot, wat in het centrum van Poseidon, de hoofdstad van die mooie, wat daar stond. Want daar werd alles geleid door kristallen. Daar waren ook piramiden, driekantig en vierkantig. En de energie die daar werd opgewekt en waarmee dus ook heling was. Heling was er met de energie van de kristallen, maar ook met muziek, met kleuren. En dat is ook wat ik heb meegekregen van dat medium en ook van in de droom. Dat alle gaven die wij daar hadden, gaan allemaal terugkomen. En iedereen, en ik ben een beetje voorloper, ik kan al met dieren communiceren, ik kan al remote viewing en die dingen, maar iedereen gaat dat kunnen en dat gaat niet meer zo lang duren. Jullie gaan het allemaal leren. Maar wat er dus gebeurde is in 2011, doe ik, en dat is die Ray, mijn antipode, doe ik een schrijfcursus bij Geert Kimpen, misschien wel bekend bij jullie. Hij heeft een paar hele mooie boeken geschreven. De Kabbalist is echt een prachtig boek. En Het meisje dat aan de oever verscheen. En zijn toenmalige vrouw Christine Pannenbakker. En zij, dat was een week lang en allemaal workshops. En Christine Pannenbakker geeft een workshop. En in die workshop leest ze een stuk voor uit een boek van haarzelf. En in dat boek komt een persoon voor en die man die leeft nu, dat is een bestaand iemand, en die heet Ray Kurzweil. K-U-R-Z-W-E-I-L. En die man die is bezig met de cyborgmens. Die houdt zich alleen maar bezig met robots, met het creëren van alles op robotachtige manier. En zij vertelt dat en ik zit daar met nog 30 mensen te luisteren en ik krijg echt het gevoel van kippenvel, me dan heel, heel negatief, alsof er iemand over je graf loopt, zeggen ze wel eens, nou zo voelde dat. En dat was zo'n akelig gevoel en ik was er heel de dag niet goeds van. We moesten schrijfdingen doen en dat bleef maar, het was zo akelig. En ik dacht ook, dat boek ga ik echt niet lezen, heb ik ook niet gelezen. Want dat ene stukje was al, wat gebeurde nou na die droom? Ik denk de ochtend erna of de dag erna zit ik 's morgens met Willy. We zitten onze smoothie te drinken, we drinken koffie, we zitten erover te praten. En opeens herinner ik me die situatie. En ik zeg, oh my god, Ray Kurzweil. Dat is hem. Dat is de manager. Dat was die manager waar ik ooit mee getrouwd was. Of een relatie had in Atlantis. Die mijn baas was. En dat is nu dus ook mijn tegenpool. Hij is degene die dus absoluut bezig is met die kwaadaardige dingen. Die het ook promoot. Die een podium krijgt. Die boeken schrijft daarover. En dat vond ik heel schokkend toen, om dat te ontdekken. En toen dacht ik, wat moet ik nou toch doen? Ik weet nu al die dingen. Ik werd er een beetje wanhopig van, moet ik eerlijk zeggen hoor. En dan durfde ik het ook nog toch nog niet met mensen te delen. Dus ik heb het nog heel de tijd voor me gehouden, totdat Ilona, heet ze, die kaarten doet. Ilona, ik kan even haar naam niet zeggen, maar iemand weet vast die naam, want er zijn heel veel mensen die haar volgen. En die zette dat op haar pagina, dat stuk over Atlantis. En toen wist ik, nu moet ik het naar buiten brengen. Nu moet ik het met meer mensen delen. Ik ben toen eerst naar mijn engelen gegaan. En ik zei, nou, ik weet dus echt niet wat ik moet doen. Hè. Ik heb nu al die informatie. En ik ben dus een heel slecht mens geweest. En hoe kan ik dat nou goed maken? Toen zeiden ze, ja, maar je weet toch dat het op je pad komt. Ik zeg, ik vind het zo moeilijk om daarop te wachten. Ik wil het nu doen. Ik ben ook wel ongeduldig eigenlijk. Toen zeiden ze, nou ga maar even naar Jezus. Oké. Ik ben naar Jezus gegaan. Ik ben naar dat huis gegaan. Ik heb aangebeld en ik zei, je weet natuurlijk al wat er gebeurd is. Hij zei, natuurlijk weet je wat er gebeurd is. Dat is trouwens heel leuk. Soms ziet hij er wel uit als niet zijn gezicht en zo, maar dan trekt hij wel die kleren aan van toen. Heeft hij opeens zo'n beetje zo'n gewaad aan van vroeger, van Palestina en zo. En dat was nu. En ik vertelde het allemaal, ook over die Ray Kurzweil. En ik zei, volgens mij is die... je bent niet gek hoor, Swanika, echt niet. Nee, we zijn met z'n allen gek. Deze hele groep is gek.
Prettig gestoord, toch? Ja. En hij zei, kan ik nu al iets doen? Wat kan ik nu doen? Toen zei hij, nou, wat we kunnen doen is, we kunnen liefde sturen naar deze mensen allemaal. Ik zei, maar ik heb dat al een keer gedaan, hè? En dat was in 2014. Toen die hele affaire van die meneer die ooit in Nederland voor het ministerie van J daar een leidinggevende functie had. Zijn achternaam begint met een D. Hè? Het is iemand waar van alles over bekend is. Nou, ik ken die man, heb ik ook persoonlijk ontmoet. Ik heb gewerkt daar, ik heb cursussen gegeven op dat ministerie. Ik heb met die man aan één tafel gezeten. Ik heb gevoeld wat er was met die man. Ik heb ook zijn ziel gezien. En ik heb een keer, toen ik al die dingen hoorde, op een avond ben ik gaan mediteren en ik dacht, ik ga liefde sturen naar die man. We hebben het nu over J van D. J van D, ja, ja, ja. En ik stuurde liefde naar die man. En het is meteen voor jullie ook allemaal een waarschuwing. Dat mag je niet zomaar doen, hè. Want daar is echt een verbinding met hele krachten die je niet binnen wil halen. Er kwamen dus bij mij negatieve entiteiten in mijn huisje. Dat is vreselijk. Een schoon donkere wolk in mijn kamer. En het was echt heel akelig. En de volgende dag, want dat duurde een paar dagen voordat het over was. Ik paste toen op een domein en ik moest de volgende dag moest een bus gas halen. En ik rijd met mijn auto weg. En op dat domein waren heel veel poezen. Mijn poezen komen er ook vandaan. Er waren wel iets van 16 poezen. En die kregen natuurlijk jonkies. Dat Ilona van het grote ontwaken. Zij doet kaartlegging, tarot altijd. En ze geeft, het kan wel zijn dat zij dat is, ja. Ja, dat denk ik wel. In ieder geval, ik reed en ik hoorde een plof en ik kijk in mijn spiegel en er valt iets achter mijn auto. Dus ik krijg mijn auto aan de kant en het blijkt dat er een poesje, een klein poesje van een paar, misschien van 3 of 4 weken, achter mijn auto is gevallen, maar dat is dood. Dat heeft ergens tussen gezeten. En oh, verschrikkelijk. Oh, dus ik leg dat aan de kant, want ik kon er niks meer aan doen. En ik stap weer in mijn auto en ik rijd verder en het gebeurt het nog een keer. Nou, ik heb de hele weg gehuild en ik ben naar huis gegaan. Ik was zo. En toen wist ik ook echt dat komt. Ik heb dat dus naar binnen geroepen met dat te doen. Dus ik heb dat verteld tegen Jezus. Hij zegt, ik weet dat. Hij zegt, en je mag dat ook inderdaad nooit zomaar doen. Maar wij gaan het samen doen, zei hij. En ik ga je leren hoe je je kan beschermen. Dus we zijn samen op meditatiebankje gaan zitten. En hij hield mijn handen vast. Dat was heel fijn. En toen zei hij, we gaan eerst een koepel van goud over onszelf heen zetten. Een gouden koepel van licht waar je doorheen kan kijken. Wat heeft weg beter niet doen dan liefdesturen. Jawel, jawel, wel doen. Je zet dus een koepel van licht over jezelf heen en met wie je het samen doet. Gouden licht. En die maak je goed afgesloten. En dan de mensen waar je van houdt. Je familieleden, je vrienden, een tweede koepel. En dan iedereen die je ook allemaal een goed hart toedraagt en waarmee je verbonden bent. En zelfs al draag je ze geen goed hart toe. Als je wilt dat ze niks overkomt, zet je die ook allemaal in die laatste koepel. Want, zegt Jezus, als ze jou niet kunnen raken, proberen ze wel je dierbaren te raken. Ja. Oké, en dat hebben we gedaan samen. Dus dat moet je altijd doen. En dan hebben we van onze liefdes energie van ons hart gebundeld. Hij zegt, we maken er een laserstraal van. En toen zei ik, nou ja, die van jou is natuurlijk veel sterker dan die van mij. Die zei, dat denk jij maar. En dan hebben we zo'n laserstraal. En wie wil je doen, zei ik. Ik zei, nou natuurlijk naar die Kurzweil. En dat hebben we gedaan. En die man die zat dus op zijn bureau. En die was aan het werk. En we schoten dat op zijn hart, hè. En we zagen het, wat er gebeurde. Die man die pakt eerst naar zijn hoofd zo, nu naar zijn hoofd. En die een beetje raar, pakt daarna naar zijn hart, gaat staan, gaat naar buiten kijken, ziet voor het eerst de natuur volgens mij. Is een beetje confuus. En en Jezus zegt, oké, het is genoeg, laat maar, we hebben al wat gezaaid. En daarna hebben we het gedaan met Klaus Schwab. Bij al die mensen, we hebben het een aantal dagen na elkaar gedaan. En dan hebben we het ook gedaan naar de hele Rockefeller familie. En de hele Rothschild familie. En naar allerlei mensen. En allemaal deden ze hetzelfde. Ze pakken naar hun hoofd eerst. En daarna naar hun hart. En dan verandert er iets in ze. En
dat moet ik dus nu ook zeggen, dat mogen jullie allemaal doen, hè? Als je die gouden koppels maar zet. En met hoe meer we dit doen, want dat is al, en ik krijg nu weer heel erg kippenvel, dan doen we al ontzettend veel, hè? Dat we liefde sturen via deze weg naar al deze mensen. Maar die koppel is van cruciaal belang. Die is echt van cruciaal belang, ja. Dat mag je niet vergeten. Nee. Ja. Ja, in Kundalini, ja, daar is het ook belangrijk in, ja. Oké, kunnen we de grote sprong maken? Naar Atlantis. Nou, het gekke is natuurlijk dat ik, jij weet, er zijn misschien mensen hier die veel meer weten van Atlantis dan ik. Maar wat ik erover weet, is dat het is begonnen met, en daarom heb ik er natuurlijk ook een verbinding mee. Het zijn de sterrenmensen die daar begonnen zijn allemaal. En het is veel groter dan in die verhaaltjes. Het is, ik denk, ongeveer zeker een derde van de wereld geweest. Het is een deel van Midden-Amerika geweest, een deel van Amerika, een deel van Turkije, Griekenland, dat hele stuk. En de Syriërs, de Pleiadiërs en de Arcturianen zijn begonnen om dat daar allemaal neer te zetten. Dat is mijn kennis, hè? Mm-hmm. Dus er kan nog heel veel andere kennis zijn, want ik ben één boek aan het lezen, dat moet ik ook nog zeggen, wat heel belangrijk is, en dat heet Legenden over Atlantis en Lemurië, en dat is geschreven in 1869 of zo, door Scott Elliot. En dit boek ben ik gaan lezen omdat Marcel Messing dat eigenlijk aanbeval. En in dat voorwoord is door een professor geschreven, die nu professor is aan de universiteit in, ik geloof in Californië. En die professor zegt, wat dus zo belangrijk is in het hele verhaal van Atlantis, is dat eigenlijk wij nog steeds met ogen van de huidige wetenschap ernaar kijken. Terwijl de wetenschap een zo belangrijk stuk laat liggen, wat wel degelijk bestaat. Namelijk, dat is datgene wat je niet met je gewone zintuigen kunt waarnemen, maar met je buitenzintuigelijke zintuigen. En er zijn in de loop der eeuwen zoveel mensen geweest die via buitenzintuigelijke waarneming verhalen hebben verteld over Atlantis. En dat wordt dus nooit serieus genomen, zegt hij. Maar als we dat nou eens gaan beginnen te doen, dat we dus inderdaad Edgar Cayce, maar ook allerlei andere mensen. En mijn waarneming is dus ook... Oh god, jij hebt ook een rode poes, leuk. Leuk, ja. Ik heb ook een rode, maar die is daar. Oh, die was Sophie. Dag poes. Hallo poes. Nou, dus we mogen... Hij zegt ook, de mensen die dit nu lezen, die zullen het wel bespotten. Het wordt nog steeds bespot. Maar er zijn inmiddels zoveel ervaringen. En ik heb natuurlijk gewoon de concrete bewijzen dat het werkt. Hè? Dat je dieren kunt opsporen. Ik heb ook een keer een mevrouw die kwijt was geraakt opgespoord. En dat is dan een heel verdrietig verhaal. Want de mensen die haar kwijt waren en zochten, geloofden niet in paranormale gaven. Dus het was veel te laat dat ze gingen kijken waar ik haar had gezien. En toen had ze zichzelf al verdronken. Dus dat was heel verdrietig. Ja. Maar als we daar nu eens meer waarde aan gaan hechten, aan wat we onze intuïtie noemden, aan ons, wat ons derde oog kan waarnemen, dan gaat het ook veel sneller gebeuren. En dat hangt weer samen met die 12 DNA-strengen. Want in de tijd is er ook, en dat is ook gebeurd op Atlantis, gemanipuleerd met ons DNA, want ze hebben ook van die robots geprobeerd te maken om het werk te doen. En die robots, die moesten natuurlijk niet te veel, die robotachtige mensen, hè, waar ze nu ook mee bezig zijn, die moesten niet te veel weten, die moesten niet te veel vermogens hebben. Dus ze hebben alleen maar het allernoodzakelijkste laten zitten. En de mensheid stamt voor een groot deel nog af van die robotachtige mensen. En onze wetenschappers hebben jarenlang gezegd dat wij maar 3 strenge actief DNA hebben en de rest is junk DNA. Ja. Kan je nagaan? Ons mooie lichaam, onze tempel, daar zit niks in wat junk is. Hè? Nou, en het is nu al jaren bekend dat langzamerhand met de instroom van de hogere energieën worden onze DNA-strengen, die andere 9 strengen, worden geactiveerd. En dat gaat steeds sneller en steeds meer mensen gaan dingen herinneren,
gaan terug levens herinneren, gaan vermogens krijgen van dat ze telepathisch kunnen communiceren, dat ze met dieren kunnen communiceren, dat ze in de vooruit kunnen kijken, dat ze in andere tijdlijnen kunnen kijken. En we zijn sinds wanneer is dit eigenlijk, dat dit zo zich aan het ontwikkelen is bij mensen? Want als ik naar mezelf kijk, ik heb het mijn hele leven al gehad, maar als ik kijk naar het afgelopen jaar, dan is het echt in... Ja, het afgelopen jaar is het toegenomen, maar met name in het afgelopen half jaar. Mm-hmm. Ja. Wat is jouw ervaring daarin? Mijn ervaring is dat het... ik heb het natuurlijk ook mijn hele leven gehad. Ik was altijd al een heel raar kind. En een heel raar mens. En heel alleen, hè, met al die dingen. Niemand ook zoiets had. En oh my god, dan denk je zelf, je bent gek. Maar mijn ervaring is dat het al in de... Ik denk zo'n beetje in de jaren voor 2012 is het al begonnen. Bij allerlei mensen die het al een beetje hadden. En daar is het al gaan ontwikkelen. En heel veel mensen dachten dat in 2012 de climax was. Maar vanaf dat moment is het veel harder gegaan. Zijn er allerlei mensen gaan wakker worden, spiritueel gezien. Ook voor de wereld, maar vooral ook spiritueel gezien. En dat is omdat die DNA-strengen steeds meer... En als je heel goed contact hebt met je lichaam, kun je het voelen. Ik voel het niet meer. Bij mij zijn ze allemaal actief. Denk ik. Ik denk het wel. Mijn chakras zijn ook allemaal open. En er zijn inderdaad... er zijn veel meer chakras nog dan 12. Maar de 12, die hebt die 7. Maar je hebt er nog een aantal boven. Ja, en ja. Je hebt er nog tussendoor, je hebt er hier ook een bijvoorbeeld, en je hebt er tussen, en die zijn, dat zijn de secundaire. En dan heb je er in je handen, overal zitten die wieltjes van energie. Kijk maar eens hoe belangrijk het is als je iets voelt met je vingertoppen, hoe sensibel dat is. Ja. Dus daar zit het ook allemaal. Dus dit een beetje over die 12 strengen. Dus strakjes, als we dus doen wat we moeten doen, dan gaat dat razendsnel en dan hebben we het allemaal. En al die ervaringen die je nu af en toe nog wegwuift als... Ja, raar, dat zal vast wel niet. Reken maar dat het waar is. Hè? En op het moment dat je begint te aanvaarden dat het waar is, dan gaat het nog sneller. Want dan ga je jezelf die blokkades opruimen. Die gaan dan vanzelf weg. Want blokkades zitten ook in hoe je spreekt tegen je lichaam. Pranic healing. Ja, dat is ook heel mooi, inderdaad. Dat is heel mooi. Die leggen dat ook goed uit, ja. Ja, inderdaad, dat klopt. 2012, dat was een vergissing. Het is nu, dit jaar. En nu gaan er bij zoveel mensen, worden al die dingetjes aangesloten. En als je mediteert of je bent stil, dan voel je het soms. Ik heb heel lang gehad dat ik altijd van mijn kruin af tot ergens midden op mijn rug, alsof er beestjes van binnen liepen, zeg maar. Weet je, een heel raar gevoel. Alsof er slangetjes of wormen of zo. En dat duurde dan een tijdje en dan was het weer over en dan ging het weer op een andere plek. Ik weet dat mijn chakras allemaal open zijn. En dat, nou ja, en de meeste van mijn capaciteiten doen het ook vrij goed. En dan wilde ik nog iets over Atlantis, verder over Atlantis. Nou, wat er gebeurd is, dus die samenleving is dus opgebouwd met al die kristallen. En de Arcturians waren de hoogst ontwikkelde sterrensamenleving die zich daar vestigde en die hun technologie kwamen brengen. En die technologie, dat was dus al die dingen met energie, die eigenlijk allemaal een beetje door Tesla ook in licht waren, zeg maar. En ook door Keshe zijn teruggevonden. Dat je dus energie kunt halen uit het universum, dat je kunt helen, dat je met de energie uit de ether gewoon ons kunt helen, jezelf kunt helen, dat je veel minder voeding nodig hebt. En zij hebben dat dus aan de anderen geleerd. En toen is er ook een groep gekomen, en dan moet ik even kijken, want ik heb een paar dingen opgeschreven. Ik dacht, ik moet wat opschrijven, anders vergeet ik het. En dat waren de mensen van Arjan, de zonen van Belial. En die kwamen, in het begin waren het dus alleen die van Ra, maar later kwam er een groep bij en die werden de Arians genoemd. En in dat verhaal, in dat stuk kennis,
staat ook dat dat inderdaad de Arische samenleving, en dat daar degene die daar toen de kwaadaardige waren, dat dat later in het nazi-tijdperk Hitler en zijn vriendjes waren, zeg maar, die al die plannen hebben ontwikkeld. En die Arianische samenleving daar, die waren in het begin ook nog heel spiritueel. Die werkten helemaal samen, want de binnenste cirkel van al die ringen, dat klopt dus ook, hè? Al die ringen, het is prachtig, hè? Het beeld van Atlantis. Ja, daar waren de, heel mooi. Heel erg mooi. Daar waren de tempels en daar waren de grootste energieportalen en daar kwamen al de mensen altijd naartoe. Maar op een gegeven moment is er een soort afscheiding. Ik vertel het nu even een beetje, want ik kan niet alle details, ken ik nog. Ik moet me er nog, verder in verdiepen. Want het is voor mij eigenlijk ook voor een stuk nog nieuw, hoor, dat ik daar zo, ik ben het me terug aan het herinneren. Dus de volgende keer krijg je meer te horen. Maar wat ik nu weet, is dat die andere groep, zijn later de zonen van Belial, en eigenlijk dus de duivel. Belial is Baal geworden later. Baal, ja. Dat is veranderd. En wat die deden, in het begin volgden die nog allemaal, want die Poseida, priesters, die waren de baas. Of de baas, die waren, dat waren de wijzen. En die hadden alle wijsheid. En die brachten hun wijsheid over. En er waren daar geen oorlogen. Maar die andere groep, die hadden een soort veroveringsdrang. En die werden steeds materialistischer. En die werden hebzuchtiger en die werden agressiever naar anderen. En toen zijn er dus, hebben die oorlogen gevoerd met anderen, die hebben gebieden gekoloniseerd, onder andere Turkije en een stuk van Griekenland. En daar hebben ze, dat hebben ze overwonnen. En, maar die, wat er een beetje van die Poseida, ik heb ook alles gependeld, ik ben in die eerste levens was ik een priester, op die, dus toen was ik nog niet dat slechte mens. En dat waren dus, die priesters, die konden dus wel 6.000 of 12.000 jaar oud worden, zolang ze wilden. En die stapten zelf uit het leven als ze daarvoor kozen. En dat vermogen gaan wij ook weer terugkrijgen. Dat we zelf kunnen beslissen dat het genoeg is geweest en dan gaan we gewoon met medeneming van ons lichaam gaan we naar een andere sfeer. Maar zij konden dat toen ook. En daarna, en wat er was, dus die priesters en al die mensen die zo spiritueel waren in die inner cirkel, die waren zo verheven boven dat materialisme en die dingen, die bemoeiden zich daar ook niet mee. En die hadden niet in de gaten dat er daar op die andere plekken dingen aan het fout gaan waren. En wat die anderen ook gingen doen, die gingen dus vermogens die er waren verkeerd gebruiken. Dat is trouwens iets nog wat ik even nog moet zeggen over dat medium, die osteopaat, wat hij tegen mij zei. En wat ik inmiddels ook weet van mijn magische leraar, mijn magier. Dat alle dingen die er zijn in de wereld zijn neutraal. Een mes is neutraal. Want je kunt er een brood mee snijden en uitdelen en dan is het iets goeds. Als je er iemand mee doodsteekt, is het iets slechts. Ja. Het is maar wat je ermee doet. En dat is ook met alle magische vermogens. Je kunt ze ten goede gebruiken of ten kwade. Ja. De magische vermogens die ik dus nu terug moet leren, dat zijn de vermogens die ik, ja, die ik had op Atlantis. En die ik dus in die eerste levens ten goede heb gebruikt voor de mensen. Ik was ook een healer. De priesters waren ook altijd healers. En deden dat dan inderdaad met muziek en met kleuren en met kristallen en... En ik ben dus teruggekomen en ik heb meerdere levens. De meeste van jullie zullen meerdere levens hebben op Atlantis, want het is een gigantische periode geweest. Hè? Het is niet zomaar eventjes zoals wij naar de Renaissance kijken of zo. Het is echt een hele lange periode en verschillende achter elkaar. En de laatste periode was ik er ook en toen heb ik dus gewerkt met als wetenschapper in dat laboratorium. En toen heb ik dus mijn vermogens die ik nog steeds wel had, verkeerd gebruikt. Ik heb meegewerkt in plaats van te zeggen van nu moet het stoppen. Ik heb me gewoon laten gebruiken en ik heb niks gedaan. Het is dat stuk, hè? We hebben weggekeken. En volgens heel veel mensen nu doen. En dat is precies wat in mijn droom ook was, van dat het dus alles te maken heeft met wat er nu gebeurt.
dat er nu heel veel mensen die toen ook hebben weggekeken, dat nu ook doen, terwijl ze de kans krijgen juist om iets te doen, om op te treden, om hun stem te laten horen. Ik bedoel, al was het alleen maar dat ze zich uitspreken. Ik bedoel, je hoeft of liefde sturen, of, maar heel veel mensen kijken weg en doen dat dus niet. En volgens de dingen die ik heb gelezen erover, is 70% van de bevolking die nu op aarde is, hebben ooit op Atlantis geleefd. 70%. 70% van die nu op aarde zijn. Maar daar zitten dus ook alle slechterikken bij. Ja. Want natuurlijk, meneer Koetswaal is er ook bij. En meneer Swaap en al die anderen. Maar ook al degenen die wegkeken. En al degenen die toen het te laat was goed wilden doen. Want die priesterkasten, die priesterklassen, hebben nog geprobeerd te redden wat er te redden viel. En wat zij gedaan hebben, is, want er was een tweede maan. En die maan, dat was een satelliet. En en we mogen elkaar niet beschuldigen. We delen deze schuld met ons allen. We gaan met ons allen goed maken. En ik denk dat we maar met een groep... wie is hun tijd nu niet? Hun tijd? Dat ik weet niet wat ze bedoelt. Yvonne Groot. Misschien kun je dat nog even uitleggen, wat je daarmee bedoelt. Het is nu onze tijd, denk ik, dat je bedoelt. Nu gaan wij winnen, ja. Ja, ik ben al vergeven, ik weet het, ja. Nou, het is onze tijd inderdaad, want het is ook zo, wat ik duidelijk heb gekregen, het komt goed, hè. Het komt goed. Daarom ben ik ook volledig in vertrouwen. Dat heb ik van het medium gehoord, grappig genoeg dat hij zelf nog bang was. En dat heb ik in mijn droom ook van, ik moet iets doen, maar het komt echt goed, want dit keer wint het licht. Dus het gaat niet nog een keer gebeuren, we gaan niet nog een keer zo'n ramp krijgen. En dat heb ik ook in een heel belangrijk artikel gelezen, wat dus enorm resoneerde. Maar wij moeten wel onze taak doen. En we krijgen hem dus, ik heb hem jullie voor een stuk al gegeven nu vanavond. Hè. Dus stoppen met degenen die het kwaad doen te beschuldigen. Want, ik onderbreek je even. Yvonne Groot heeft net geantwoord. Ze zegt de mensen die het prikje hebben genomen. Ja, maar ik heb het dus nog niet. Nou, dat is even tussen entre parentheses, hè, tussen haakjes. Ja. Ik heb gisteren of eergisteren gelezen op de site van de Keshe Foundation dat er al medbeds zijn, die zijn er echt al, die de grootste schade, bijna alles van de vaccinschade kunnen herstellen. Want dat is heel erg werken met energie. Dat klopt. Vergeving, compassie, erbarmen en dankbaarheid zullen ons leiden. Want als wij onze energie die richting opzetten, dan gaat het gebeuren. Hè? Dat moeten we dus echt doen. En die liefde sturen. En dat klopt. Het was een matriarchale samenleving. Dat klopt. Ja. En het was de godin, de energie van de godin die daar leidend was. Vooral in die hele gouden periode. Want in de latere is dat veranderd. Hè? Toen werd het dus steeds meer... De mannelijke energie. Want die dingen die daar gebeurden, ze werkten ook met, die als satelliet die ze daar hadden, het lijkt zo ontzettend veel op wat er nu gebeurt. Met de torentjes, die getal met met die letter en zo, waar we allemaal van weten dat dat heel erg samenwerkt. Dat was daar ook. Als je dat leest, je krijgt kippenvel. Het is gewoon bijna één op één hetzelfde. Ze doen gewoon hetzelfde. Ze zijn in feite helemaal niet intelligent. Ook niet creatief. Ze kunnen niet eens iets nieuws verzinnen. Dus wij zijn vele malen intelligenter. Want dat heb ik ook gelezen. De energie van die zonen van Belial, die dus door zijn gegaan in deze groeperingen. Yvonne, dat kan. Nee, dat is niet te laat. Want er zijn ook heel veel zielen. Dat heb ik ook al gelezen bij Dolores Cannon in haar boeken. Die hypnose dingen doet. Als jullie dat willen, zal ik op het laatst al die titels geven van boeken die daar allemaal over gaan. Dan ga ik dat uiteindelijk onder de uitzending plaatsen. Ook even op YouTube. Ja, dat is goed. Ja. En ook van Jezus heb ik dat al gehoord. Dat die mensen, er zijn heel veel zielen, die van tevoren hebben besloten dat ze ook om mensen de ogen te openen, via deze, wat er nu speelt, hè, via die wespensteek, dit leven zullen verlaten. Dus dat,
er is geen enkel mens die voor zijn tijd gaat. De enige die voor hun tijd zijn gegaan, dat zijn de artsen die in de periode voor nu gezelfmoord zijn. En dat heb ik gelezen in boeken van Thea Terlouw en dat voelde ook heel erg als waar. Dat waren mensen, de artsen, die dus bezig waren met allerlei dingen die we nu eigenlijk nodig hebben. En daar zijn er honderden van gezelfmoord, vooral in Amerika. He, dus die zijn niet, die zijn vermoord, maar dat werd dan zelfmoord genoemd. Dat was voor hun tijd en dat hebben ze wel niet zelf gedaan. Maar die doen hetzelfde wat ze moesten doen nu aan de andere kant. En begeleiden hun collega's. Maar niet met zijn eigen wapens. Nee joh, onze wapens zijn veel beter. Liefde is altijd sterker dan elke andere lage frequentie. Dus als wij zo'n laser liefde op die mensen afsturen, dat raakt ze echt, hè? Want je kunt over die afstand, de afstand speelt geen enkele rol. Wij, onze energie is veel sterker. Oh, ja. Ze zitten in een veel hogere frequentie. En dan ben je onkwetsbaar. En dus de mensen die gaan die overgaan naar de andere sfeer, hebben dat besloten. En er zijn erbij, want als ziel weet je exact hoe het scenario zal zijn. Alleen omdat je door die sluier van vergetelheid heen gaat, ben je dat allemaal vergeten. Maar langzamerhand zijn er ook mensen die zich dat allemaal herinneren, hoe dat was. En er zijn dus mensen die dus daar besloten van, ik ga hier dit allemaal meemaken en dan ga ik eruit, zodat door mijn overgang anderen gaan zien dat ze wakker moeten worden. Dus ze hebben besloten, het lijkt alsof ze zich opofferen, maar vergis je niet, hè, de andere kant is zo fantastisch. Hier zijn is de opoffering, niet daar zijn. Dit is een offer. Ik ben wel eens naar de Pleiade geweest, want daar heb ik ook levens geleid. En al mijn Pleiadische vrienden die daar waren, die zitten met bewondering te kijken. Ze zijn hier trouwens allemaal. En mijn hele lichtteam is hier ook, ik voel het, ze zijn er. Die zeiden allemaal, we zijn zo ontzettend trots op jullie, want wij vinden de planeet Aarde zo'n moeilijke... dat allemaal wel natuurlijk. Ze zeiden, het is zo'n moeilijke planeet Aarde. Wij durven het niet, hè? Wij durven er niet naartoe. Maar diegenen die het gedaan hebben, we steunen jullie altijd en overal. Dus vraag hulp, hè? Want je weet het, er is nog steeds grote werkloosheid onder... je hebt die keuze gemaakt voordat je hier kwam. Ja. Grote werkloosheid onder engelen en gidsen, want die kunnen alleen maar voor jou werken als je het vraagt. De enige planeet met zoveel vrije wil is de planeet Aarde. Hè, dat is, kun je hier ook nog op reageren? Dat als je overgaat niet in de tunnel van licht te gaan, zo zou je aan reïncarnatie ontkomen. Dat heb ik ook al heel vaak gelezen. Dat resoneert niet met mij. Ik weet gewoon dat ik ga door mijn hart. En alles wat via je hart gaat, ik weet ook dat ik als ik overga, dat heb ik nog nooit eerder gezegd, maar dat komt nu ineens in me op, ga ik via mijn hart. En als je via je hart gaat, ben je altijd in de goede energie. En dat kun je zelf kiezen. Dat beslis je zelf. Ik heb het nu gezegd, ik heb dit nog nooit eerder gezegd. Dus dank je wel, dat is een boodschap. Als je via je hart gaat. Dat is met alles, jongens wil ik zeggen. Als je het via je hart doet, kun je nooit beschadigd worden. Kun je niet... het channeling, daar zit soms nog wel een risico aan. Er wordt ook al voor gewaarschuwd. Hè? Dat daar ook verkeerde entiteiten zich kunnen voordoen als een goede entiteit. En dat kan dus via je hart echt nooit. Hè? Never. Kan niet. Je hart bedriegt je niet. Je hart bedriegt je niet. En je hart is echt de toegang tot de hele andere wereld, tot alle sferen. Ik ben in de binnenaarde geweest. Dan mocht ik niet in mijn eentje naartoe, dan ging mijn gids mee. Want dat was een keer dat van die vrije energie, het is natuurlijk datgene wat we straks allemaal gaan krijgen. Dat was ook de energie van Atlantis. Want die kristallen, dat moet ik vertellen, ja, die kristallen, die priesters, die wisten, die konden alleen met die kristallen werken. Maar intussen was het door die negatieve baalmensen, zeg maar, zonen van Belial, was er dus bedongen dat zij ook steeds meer macht kregen. Zij hadden hun eigen regering al. En zij hadden dus al militairen en zo. Dat was er daarvoor nooit. Maar zij gingen dat allemaal in het leven roepen. En langzamerhand probeerden ze ook steeds meer in
dingen te mogen doen met die kristallen. En op den duur dwongen ze dat af. En toen hadden ze, was er een raad waarin nog de meerderheid van Poseidon was, dus van die priesters. Het was zeg maar 5-4. En toen is één van die vijf, heeft zich om laten kopen. En is naar de andere kant gegaan. Heeft zich aangesloten bij Belial, zeg maar. De zonen van Belial. Dat was dus eerst een priester. En die heeft later, in zijn latere levens, ontzettend spijt gehad. En heeft dus in al die levens het geprobeerd goed te maken. En die leeft nu ook. En die is ook heel hard bezig. Want dat is een hele grote ziel. Heel hard bezig om alles goed te maken. Want die heeft ook een leven lang schuldgevoel gehad. Maar doordat het toen opeens omsloeg, dat de meerderheid dus aan de verkeerde kant zat, hadden zij de macht, hebben ze dus misbruik gemaakt van allerlei kristalkrachten en hebben ze uiteindelijk geëxperimenteerd. Een beetje zoals in dat kleine landje wat altijd, wat als enige nog een referendum heeft en waar ze die grote installatie hebben gebouwd, waarmee je dus door vortexen kunt heen gaan. Je kent het wel, hè? CE enzovoorts. Ze hebben dus daar vergelijkbare dingen gedaan. En hebben toen die maan, wat een hele belangrijke satelliet was, die allerlei rasters en sferen in stand hield, hebben ze kapot gemaakt. En toen wisten die priesters dat dat die dus binnen korte tijd zou ontploffen. Dat was korte tijd, misschien jaren hoor. Maar dat dat toch zou gebeuren en dat ze de kristallen in veiligheid moesten brengen. En dat hebben ze gedaan. Ze hebben dus heel veel van de belangrijkste kristallen weten te redden. En die zijn op allerlei plaatsen verborgen. Ja, en dat is ook wel weer heel bijzonder, want er zijn er al heel veel teruggeplaatst in de aarde. En die zijn verborgen en degene die dat gedaan hebben, die hebben ook die kennis behouden en die zijn later, want er zijn groepen mensen die de hele ramp overleefd hebben en die zich vestigden in Midden-Amerika. En dat waren onder andere de Maya's. En een van de eerste levens die ik mocht zien toen ik Willy pas kende, was dat wij een leven hebben geleid als Indianenkoppel die een stam leidden. En hij was de hoofdman en ik was zijn squaw, hè? Hoe heette dat? En we zijn uitgemoord door een vijandige groep, op een vreselijke manier. Want wij waren alleen maar liefdevol. Het was een beetje hetzelfde als op Atlantis. In deze tijd in één lijn met onze zon en moeder aarde. Ja, dat klopt. Nou, dat is ook weer fijn dat jullie die informatie, want ik weet echt niet alles. Hè? Ik ben nog maar een beginneling in Atlantis naar boven halen. Dus wat er daar gebeurde is dat dat kwaad ging verder en verder en steeds meer mensen werden kwaadaardig. En die groep van op Poseidon werd steeds kleiner. En de meeste kristallen waren de meeste, ik denk ongeveer de helft of zo is gered. En toen is er die ontploffing gekomen en die satelliet en toen werden al die dingen, zijn er de ene na de andere vulkaanuitbarsting gekomen en verschuiving van de tektonische platen en aardbevingen, tsunamis en allemaal. En dat ging niet van de een op de andere dag, maar langzamerhand is zo'n beetje alles daar verdwenen. En kristallen die gered zijn, daar is onder andere die groene kristal, die groen-blauwe die ik dus ken. In mijn huis is ook heel veel groen-blauwe kleuren. Ik kan het niet zo goed laten zien, dat het een beetje hier zit, maar ik heb altijd een voorliefde gehad voor die kleur, aqua. En die zijn dus overal verborgen. En het zijn dus al in de loop der tijd, tegen 2012 en daarna, mensen wakker gemaakt om die kristallen terug te plaatsen. En één van hen was Little Grandmother. Ik weet niet of je daar wel eens van gehoord hebt. Nee. Dat was een jong meisje. En die woonde ergens in Amerika, Arizona of zo. En het was van een hele eenvoudige familie, boerenfamilie. En ook helemaal niet een Indianenfamilie of zo. Ik geloof wel Indianen in haar voorouders. Ja, dat klopt. Van die arken, dat klopt. Die overeenkomst en dezelfde symbolen overal, dat klopt. Ja. Little Grandmother, werd op een bepaald moment gezocht door de groep van elders. Een groep van elders van Indianenstam. En die zeiden, jij bent de voorzegde. En toen was ze nog een heel jong meisje, een jaar of 18.
En toen heeft ze een training gekregen door die elders om te gaan doen wat ze moest doen. En toen hebben ze dus allerlei kristallen opgegraven op plekken waarvan zij wisten dat die... Dat was onder andere in Yucatan, op plaatsen in Mexico, in Brazilië, in ik weet niet waar nog allemaal. En die kristallen heeft ze geplaatst op allerlei plekken, ook in piramides waar ze weggehaald waren. En dat is allemaal gebeurd in de periode zo tussen 2012 en 2015. Maar er worden er nog steeds teruggeplaatst, denk ik. En een van de... Ik ben bij een paar... ze woont in Nederland. Nou, ze heeft in Nederland ook 2 keer een kristal teruggeplaatst. Omdat die kristallen, de energie van die kristallen wordt geleid door water. Dus in landen waar veel water is, als je ze daar legt... Bovendien heeft zij ook gezegd dat Nederland een heel speciale plaats inneemt qua de spirituele ontwikkeling. En dat in Nederland allerlei dingen eerst zullen beginnen. Je zou kunnen zeggen, het zwarte is er heel sterk, maar het licht is er ook heel sterk. Het is echt... Heb jij, Tanny, een verklaring voor wat Boetverwachting ook zegt? Wat is het verhaal achter de massale overstromingen? Nu? Wat ik dus van heb meegekregen, wat ik dus geloof, ik pendel al die dingen, er zijn verhalen bij die niet kloppen. Het verhaal is dat er de twee tegelijk werken. Voor een stuk zijn het de white hats of de goeie, die dus al die dumps schoonspoelen. En om, ik weet, je hebt waarschijnlijk meegekregen van die 600 kinderlijkjes in Duitsland, die boven zijn komen drijven. De bedoeling daarvan was, dat waren, ze zijn dus niet verdronken, maar dat waren dus uit die dumps, hè, dat de mensen die dat allemaal nog onzin vinden, dat zullen gaan zien. Dat die berichten toch ergens, die worden natuurlijk door de gewone media direct weggedrukt, maar de bedoeling is echt dat mensen het gaan zien, want dat is voor zoveel mensen. Het oude thuis van de witte mensen is Nederland. Dat zou kunnen, ja. Bedoel je de witte mensen van Atlantis? Want die groep Ariërs, dat zijn de witte mensen. In ieder geval die dumps en dat daar... Maar de negatieve krachten hebben dat meteen aangegrepen onder hun ding. Dus het is nu 2 kanten die daar samen in een soort tegenspel voeren. En dat klopt volgens mijn pendel. Dat de negatieven, die doen dus al dat leed aan de mensen. En dat had niet gehoeven. Maar tegelijkertijd zijn dat dus wel allemaal plekken waar die energie heel negatief is. En als je dan bijvoorbeeld bedenkt dat Knokke ook ondergelopen was, een paar dagen geleden, dan zeg je Knokke aan de kust. Hoe raar. Maar als je dan weet dat wie daar de burgemeester is en dat deze persoon al jaren in verband wordt gebracht met bepaalde schandalen, dan met begrijp je... Met bepaald misbruik. Ja. Begrijp je het wel? En dat moet je eigenlijk over al die plaatsen waar het gebeurt, moet je er zo naar kijken. Maar dat daar dus natuurlijk ook schade nu mee gebeurt, dat is natuurlijk heel verschrikkelijk. Maar ik denk dat dat straks allemaal hersteld wordt, als we voorbij de kant... Dat zegt Karin Akapipi ook. Nee, denk niet wat je zegt. Niet voor de dumps. Waarom zoveel andere levens opofferen? Nee, dat zijn er twee. Het ene is wel die dumps. En, want Harp zou nooit die kinderlichaamjes boven laten komen. Ze kijken wel uit. Nee, het is de twee. Het is en de whiteheads hebben het eerst gedaan. En daarna zijn de slechte die er nog zijn, die zich verschrikkelijk in de knel voelen, zijn dus dat gaan misbruiken. Dus ik denk dat het en is. Maar goed, ik ben niet Jezus. Hè. Ik denk allebei, maar er zijn... Misschien weet ik het ook niet zeker. Maar mijn gevoel en mijn pendel zegt dat dat beide is. Ik hoop dat we binnenkort... Tanny, ik weet volgens mij heb je het helemaal niet door. Maar normaal gesproken duurt een uitzending van de opstap 1,5 uur. Ja. We zijn om 9 uur begonnen. Het is 10:50. Oh my god. Ik heb helemaal geen klok in de buurt. Oh god. En er zijn nog steeds mensen die kijken. Nou, het is echt gigantisch. Want... normaal gesproken zie je altijd aan het einde van de uitzending dat het aantal kijkers dat daalt. En wat krijg jij voor elkaar?
Het zat zo net op nog steeds 171 live kijkers. En dat is eigenlijk in de loop van de uitzending naar het einde toe alleen maar hoger geworden. Dat is nog nooit eerder voorgekomen. Dus wat dat aan gaat. Okay. Dank jullie wel, maar wel. Dank jullie wel. Dan wordt het woord verspreid. Ik kom nog een keer terug. Tuurlijk. Ik ga verder naar mijn herinneringen. Ik kan nog uren luisteren. Ja, ik ga naar mijn herinneringen kijken. Ik heb nog een heleboel verhalen. Ik wil jullie vragen om alleen heel... Want ik begrijp echt dat wat ik verteld heb, bijvoorbeeld over dieren opsporen en zo, dat er nu heel veel mensen vragen hebben. En als het echt heel noodzakelijk is, mag je het vragen. Maar het gaat nu veel meer... Ik heb toen de tijd te horen gekregen van mijn gidsen dat het toen om dieren ging. Toen mocht ik niks met mensen doen. Maar nu gaat het vooral om de mensen. Ja, dus nog een keer Anneloes, ja. Nu gaat het echt om de mensen. Dus ik doe wel dieren, zo af en toe doe ik het. En als je echt heel erg in nood zit, wil ik dat zeker doen. Maar ik zou eigenlijk willen zeggen, probeer het zelf. Want je kunt het. Je kunt het echt. Iedereen kan dat. Probeer het zelf. Als er dingen zijn voor mensen, dat wil ik zeker doen. Ik doe ook healing sessies. En die ga ik binnenkort op mijn Facebook zetten. En dat zal zijn begeleide meditaties waarin je dus in je hart leert gaan. En waarin je die toegang leert kennen. Zodat op het moment dat er iets gebeurt, je altijd weet dat je erin kan. De plek waar het hemels is. Waar het altijd veilig is. Waar het en ga altijd... je die sessies in groepsverband doen of één op één? Ik ga kijken. Ook dat is... mijn lichtteam heeft gezegd dat ik dat moet doen. En ze zullen me wel begeleiden. Ik hoor het wel. Ik laat me verrassen. Ik ga gewoon beginnen. En bouw een huis in je hart. Ja. Ieder mens, al die mensen hebben een huis wat bij hen past. Hè. Dat is fantastisch. Hè? Ja. Oh, dat is mooi. Ja. Ja. Nee, je dieren kunnen echt... Je kan echt met ze communiceren. Oké, ik stop nu. De rest hou ik voor de volgende keer. Ik kan het allemaal niet meer bijhouden. Sorry, lieve mensen, als ik al jullie comments niet meer in beeld kan brengen. Er wordt al gevraagd, ga je een cursus geven, Tanny? Het worden een soort healing circles. Want dat was de naam die ik kreeg. En ik heb het gedaan met Willy. Dus gewoon één op één. En dat heeft heel goed gewerkt. Hij heeft geleerd zijn eigen kwaal te helen. En zijn trauma's te helen. Ja. En dat wil ik eigenlijk iedereen leren. Want ik denk dat, ja, voor jullie allemaal. Ik denk dat ook bijdraagt aan alles. Als we onze trauma's die we allemaal hebben geheeld hebben. Dan zijn we schoon en dan kunnen we alles betekenen voor al die andere mensen. Dus ik wil nog één vraag naar voren brengen, tot slot. Iemand vroeg net... Hoe lang denk jij dat deze donkere periode gaat duren? Ik heb het gevoel dat het niet meer zo lang gaat duren. Ik voel me de laatste tijd, echt de hele tijd blij. Even had ik een dip toen Macron weer zijn maatregeltjes. Toen heb ik even in een dip gezeten, met z'n tweetjes even hier op de bank. En toen zijn we daarna gaan mediteren en het was weer weg. En toen heb ik van mijn lichtteam gehoord dat het echt gewoon goed komt. En dat we misschien nog best even een paar moeilijke... periodes, maar dat we vooral niet moeten vergeten dat het licht echt wint. En als, dat je niet bang moet zijn. Echt niet. Degenen die niet bang zijn, die zullen dit ook allemaal overleven. Want angst brengt je daar in dat lage dingen. Ja, trauma healen. Ja, Petra had mij ook gevraagd voor iets, maar ik heb gehoord van mijn lichting dat ik dit moet doen. Dus als we het allebei doen en we doen het samen, dat is alleen maar fantastisch. Nou, ik hoop echt... Nee, ik hoop niet, want hoop is uitgestelde teleurstelling. Dus ik moet mezelf nu niet gaan tegenspreken. Ik wens echt voluit dat Petra Botter uiteindelijk ja gaat zeggen. En dat ze gewoon ook al haar wijsheid en haar prachtige manier van vertellen... dat ze dat met ons wil delen. Echt, want ik geniet elke keer zo van de stukjes die zij schrijft. Echt zo mooi. Ja, ik ook. Heerlijk. Nou, misschien heb jij een beetje positieve uitwerking. Ik zal eens met haar praten. Ja. Ik heb ook haar visie van Atlantis niet verteld, want die laat ik voor haar. Dat mag ze zelf vertellen. Ja. Want die is ook heel boeiend. En dat zou ook nog best voor een stuk waar kunnen zijn, ja.
Nou, misschien. Mensen zeggen ook al van ja, ook Petra, oh ja, ja. Petra, ja. Ja, leuk. Nou, ja. En dan komt er ook weer een negatieveling die zegt, hou eens op met Petra ophemelen, ze heeft ook een andere kant. Nou, we hebben allemaal een andere kant. Oh, die heb ik ook, hoor. Ja. Praten met mijn lief hier. Ik kan af en toe doen, tuurlijk. We hebben allemaal een schaduwkant. En tuurlijk. We hebben ook allemaal een ego. Ja. En dat leer ik van mijn magier. Dat is ook niet. Een ego heb je ook nodig. Alleen voor de belangrijke dingen moet je het vanuit je hart doen. Ja, nou, dat ben ik helemaal met je eens. Ik bedoel, als je je ego niet had, het is ook een manier om te overleven, hè? Absoluut, daar moet je alle praktische dingen mee doen, hè, ja. Met je ego. Je hart kun je beslissingen meenemen, maar je gewoon de weg vinden en zo, en naar de bakken, dat doe je allemaal met je ego. Dat hoeft niet echt. Ja, natuurlijk, je hart kan wel gewoon uitstralen. Dat doen wij ook wel. Naar de tenzij bakker. Je verliefd bent op de bakker, dan doe je het vanuit je hart. Ja, dat wel, ja. Ja. Nee, ik ben verliefd op mijn eigen kok. Nou, lieve zegt Inge, jij kan echt nog niet stoppen. Nee, want dit is ook gewoon zo fantastisch. Maar we gaan er nu echt een eind aan breien. Heb jij tot slot nog één advies aan alle luisteraars? Doe alles wat je doet vanuit je hart. En als je twijfelt, dan vraag je jezelf af, wat zou liefde doen? Ja. En dan doe je dat. En dat kan nooit fout gaan. Dat kan echt nooit fout gaan. Amen. Ja. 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 Ik dank jullie allemaal heel hartelijk voor jullie aanwezigheid. Echt, jullie zijn in grote getalen opkomen draven. Doet mij heel erg goed. Ik weet dat het Tanny ook heel erg goed doet. En ik vond het ook weer een prachtige uitzending. Het is ook altijd zo spannend en zo verrassend wat de avond weer gaat brengen. En dat vind ik ook gewoon het mooie aan deze Go With The Flow gesprekken. Want beste mensen, ik weet van tevoren ook niet welke kant we opgaan in het gesprek. En ik laat mij ook altijd gewoon maar verrassen. En dat, ja, ik denk dat jullie dat ook fijn vinden. Want anders waren jullie vanavond niet met meer dan 170 live kijkers aanwezig geweest. Nou, ik wil iedereen vragen om te helpen met delen in groepen. Met kennissen, vrienden, familie, noem het allemaal maar op. Stuur iedereen deze uitzending. Daar help je mij mee. Daar help je het verhaal, de boodschap van Tanny mee. En ga ook alsjeblieft even naar mijn YouTube-kanaal. Abonneer je daar ook even op. En dat vind ik alleen maar heel erg fijn. Want ik zit nu over de 700 en daar ben ik nu maanden mee bezig. Want ja, ik word op alle mogelijke manieren geshadowband om gewoon meer volgers te krijgen. Nou ja, mensen hoeven mij niet te volgen. Maar het gaat mij om wat mijn gasten te vertellen hebben. En ik wil gewoon iedereen nogmaals heel hartelijk bedanken. En ik wens ook iedereen een heel fijn weekend. En ik wens ook dat iedereen maandagavond weer aanwezig is. Nou, en daar zit Inge weer, bijna het schaamrood om de kaken. Want ik ben vergeten wie er maandagavond komt. Maar goed, dat staat wel op de agenda. En anders is het voor degene die gewoon gaan kijken maandagavond weer een mystery guest. Ja, een verrassing. Nou, dat kan ik me wel voorstellen. Inge, ik kreeg door, jij moet over je kanalen gouden koepels zetten. Gouden lichtkoppels. Om te beschermen tegen die energie. Dat was wat. Yes. Je maakt je YouTube, je zet er een gouden koepel over en dat doe je over al je kanalen. Ga ik en doen. Dan, dan hou je de negatieve energie buiten. Mensen doen dat overal, hè? Oké. Dankjewel. Dag allemaal. Dag iedereen. Dag. Bedankt Tani voor je aanwezigheid. Bedankt. Jij bedoelt Inge, dankjewel dat je me hebt gevraagd en dankjewel voor je mooie vragen. En Tani, je komt zeker weten weer terug. Ik kom terug, zeker. Doeg!